Bendicionato meu irmão, welkom. Goedemorgen, God zegen iedereen, welkom. Ja, mooie stem. Andere stem vanochtend. Hey, nós estamos contentes com nós ter We zijn blij dat we vanochtend hier kunnen zijn. We zijn contentes com você te conosco Ben je blij dat je hier met ons bent? Ik ben contente com você. Ik ben blij dat je er bent. Zeg tegen iemand naast je of ja, we zijn niet zoveel, maar zeg tegen iemand: ik ben blij dat je er bent vanochtend. Welkom, welkom, welkom. Ik ben blij dat je er bent. Amen. En we zijn hier vanochtend om Gods goedheid te vieren en Gods tegenwoordigheid te ervaren. En ik weet al dat Hij hier is. Hij is hier in ons midden. Amen. Want waar er 2, 3 in zijn naam samenkomen, daar is Hij. Dus we weten dat Hij hier is. We zijn in zijn naam samengekomen. Precisamos ter uma abundante, Senhor. Te agradecemos, gemeente. Wij danken u, Heer, vanochtend. Dank je por tua presença. Dank u wel voor uw tegenwoordigheid. Dank je por o Espírito Santo. Dank u voor uw Heilige Geest. Abot Deus poderoso. U bent een machtige God. Maravilhoso. Geweldige God. E a gemeente nos quer declarar a grandeza, gemeente. En vanochtend willen wij uw grootheid in ons midden proclameren. Nos está entregar serviço aqui dentro do Senhor. Wij heffen deze dienst op in uw handen. E no lugar aqui com glória. Vul dit gebouw met uw glorie. Toca nos corações. Raak ons harten. Transforma nos vidas. Verander ons leven. A gemeente nos te espera coisa tão grande de você, Senhor. Vanochtend verwachten we op grote dingen van u, Heer. Senhor, move em liberdade nessa sala aqui. Heer, beweeg in vrijheid in deze zaal. Pero move também ne kasnang jesnang kuta siginos. En beweeg ook in de huizen van ieder die volgt. Move Espírito Santo. Beweeg, Heilige Geest. Você move Espírito Santo. Zeg beweeg, Heilige Geest. Você Espírito Santo move. Heilige Geest, beweeg in ons E midden. a sua vontade perfeita. En doe uw perfecte wil Mijn de nós. in ons midden. Assim lo qual vos socorrasse, Senhor. Doe wat u alleen kan doen, o Heer. Nós sabia que não para nós ter encontro cubo. We zijn hier gekomen om een ontmoeting met u te hebben. Encontro que Deus vivo. Een ontmoeting met de levende God. Encontro que Maestro. Een ontmoeting met de Meester. E nós sabe. En we Se weten nós topa cubo. dat als wij met u ontmoeten, Nos vida lo nota mes cosmas. zullen ons leven nooit meer hetzelfde zijn. Diz al sa bobos cubo mes palavra. Verhef je stem met je eigen E ama woorden. Deus danke. En dank God. E adorei En aanbid hem. al ser humano. Verhoog hem. Aleluia. Oh, está salvo, Senhor. Está bendicionado, Santo, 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 Oh, adorei, alça a voz e adorei. Verhef je stem en aanbid hem. Aanbid hem, geef hem alle glorie, alle eer, alle lof. Want Hij is goed en Hij is groot. Oh, we just want to worship you, Lord. Nos alçamos o momento, oh Deus. Cada primeiro dia nos que bendicionamos para sua liberdade, bota bom, oh Deus. E a pessoa nos que adoramos com tudo o qual que tem de nós, oh Deus. Tata nos agradecemos, oh Deus, para boa graça, agradecemos para bom amor, oh Deus. Tata que tá bom, oh Deus. Tata a primeiro dia recebi tu honor, recebi tu glória. Tata recebi tu alabança que a você mereceu, oh Deus. Nos da halsa nos mana o primeiro dia, oh Deus. Nos da halsa nos bossa o primeiro dia, oh Deus. Tata agradecendo, oh Deus, para tudo o qual que você significa para nós, oh Deus. Tata danke para bom amor, danke para boa fieldade, oh Deus. Tata de verdade, nos não que cansa de adorar, oh Deus. A mente, oh Deus, nos está buig por delante, oh Deus. Reconhecendo que a bota nos Deus, reconhecendo que a bota nos Rei e que não tem para comparar com, oh Deus. Tata recebi glória, oh mente, oh Deus. Tata recebi alabança, oh mente, Senhor. Tata que a você também mereceu, oh Deus.
Ave meinta, oh Deus, nos que alça nos voz, babisabo com liberdade, não tem maneira boa, Deus. Que abota rei de reina, abota senhor de senhor, e ave nos está bendicionado o nome santo, Deus. Nos está glorificado o nome santo, Deus. Em nome de batur outro nome, que merece de guardo alçar. Data bota digno, Deus. Bota digno, Deus. E nos está com abota quinanga, oh Deus. Bota meio de nós, presente, oh Deus. Para tocar nós, para mover de uma maneira sobrenatural, oh Deus. Ave meinta, nos está abrindo nosso coração, oh Deus. Nos está abrindo nossa vida, nossa alma, oh Deus. Para assim, oh Deus, abo ministrar, abo obra de nós, oh Deus. Dada nossa bendicionar, oh Deus. Dada que privilégio de estar em bocaço, oh Deus. Que privilégio de portar em bocaço, oh Deus. Não só querer servir nada, oh Deus. Não só querer servir nada, por nós que do nabo, nos melhor alabança, nos melhor adoração, oh Deus. Para sobre a coisa grande base para nós, oh Deus. E data nos no que lúbida essa aqui, oh Deus. Data move de mente, move de bocas, move de nos vida, move de cada casa de família, oh Deus. E data nossa confia para coisa grande, oh Deus. Nossa confia para milagre, oh Deus, sanação, liberação, oh Deus. Data danke para boa graça, oh Deus. Danke para bom amor de casa aqui, oh Deus. Data que essa quilota evidente, oh Deus, oh Deus. Nos está entregado turcos em bom mão, oh Deus. Data que abo toma full controle, oh Deus. Danke Espírito Santo de Deus. Tata, nos adonamos tua adoração, tua alabança, meu Deus. Tata, para a liberdade, bota bom, meu Deus. Tata, eu me recebi nossa adoração, meu Deus. Tata, eu não sabia para donar uma ofrenda limpa e pura, meu Deus, Tata. Tata, eu merecer guardo adorar, eu me vou merecer nos melhor, eu me meu Deus, Tata. Tata, pensei, eu me nós que donar uma ofrenda de gratidão, meu Deus. Tata, que bonita, que precioso botar para nós, meu Rei. Tata, coisa grande base para nós, cada um, meu Deus, Tata. E hasta se nós não te mire, Senhor, Tata, no saco bota trajando, meu Deus. Hasta nós não te sentia, no saco bota movendo, meu Deus, Tata. Tata, danke, Senhor, Tata, para quem botar, meu Deus. Tata, de verdade, bota bom, meu Rei. Tata, de verdade, não tem maneira bom, meu Deus, Tata. Tata, nós que papel de bom de abo, meu Deus, Tata. Tata, nós que conta de boa grandeza, não, meu Deus, Tata, para nós vida, não. Tata, para boca, Senhor, Tata. Tata, danke para boa fieldade, meu Deus. Danke que bota fiel para boa yuna, meu Deus, Tata. Tata, danke que bota waymaker, meu Deus. Tata, danke que bota tra caminho, que não tem caminho, meu Deus, Tata. Tata, danke que bota sorte para nós, Senhor, Tata. Tudo dia na nos vida, não, meu Deus. Tata, danke, Senhor, Tata, que nós não tem falta de nada, meu Deus. Tata, danke, Senhor, Tata, que bota cuida de boa yuna, meu Deus. Tata, danke que bota proteger-nos e guarda-nos tudo dia na nos vida, não, meu Deus. Tata, danke que bota angelante acompanhar-nos, meu Deus. Tata, danke, Senhor, Tata, que bota carga-nos de braço, não, meu Deus. Tata, danke para estima-nos, Senhor Deus. Tata, danke, Senhor, Tata, para omarmos, Senhor, Tata. Tata, que bota braço de amor, meu Deus, Tata. Tata, danke para quem botar, meu Deus, Tata. Tata, não tem palavra para expressar nosso amor e gratidão na abo, meu Deus, Tata. Tata, percebe-me, nós que donamos nos tur completamente. Tata, nós que entregamos a nos mês, Senhor, Tata. Tata, e declarar que a bota rei de nos vida, não, meu Deus. Tata, seja salve, meu Deus. Tata, seja glorificado, meu Rei. Tata, de verdade, bota duche, Jesus. Tata, de verdade, bota bom, meu Deus. Tata, Yahweh, recebi tudo honor e tudo glória, meu Rei. Senhor, nós te agradecemos. Eta Dios. Hij is God. E passou Eta Dios. Dat Hij God Nós is, está aqui na. zijn we hier. Você me give die bulanta para. Daarom wil ik je uitnodigen om op te staan vandaag. E se você saco Eta Dios. En als je weet dat Hij God is, Kuta abre caminho die de wegen open doet. Eta Dios. Hij is God. Kuta se caminha na Corcová Street.
die kromme wegen recht maakt. Eta Dios, Hij is God que nos vida tem su plan tima. die ons leven in zijn Si handpalm heeft. você sei, Als je dat weet, alça a mão verhef je e handen comece a en agradecer. begin hem te danken. E me danke. Dank hem, Mas eta bo Dios. omdat hij jouw God is. Eta bo Salvador. Hij is jouw redder. Eta bo Redentor. Hij is jouw Oh Dios, bevrijder. nos está bendicionado, wey. Oh, alça bo si bendicioné. Verhef je stem Doe en de zegen gloria. hem. Geef hem Como mana glorie. alza. Met je handen Doe a Dios opgeheft. tu gloria. Geef God alle Doe glorie. tu honra. Geef hem alle Doe eer. alabanza. Geef hem alle lofprijs. Oh, oh. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Sing it again. You are here. You are here, moving in our midst. Moving in our I worship you. I worship, I worship you. I worship. You are here, You are here, working in this place. working in this Magkati ko place. termo coração awe. I worship, Yes, Lord. I worship. Oh, yes, you are the way maker, declare it. Waymaker, Miracle work, promise, keep light in the dark. darkness, Oh, yeah. my God.
mend the broken heart. You're the answer to it all. Yes, Lord Jesus. You wipe away all tears. You mend the broken heart. You're the answer to it all, to it all. What's His name? Declare it. He's a way maker, miracle worker, Promise keeper, light in the darkness. my God, my God. That is who you Oh, are. declare He's a way maker, Miracle worker, promise keeper. light in the darkness. My God, that is who you are. He's a way, He's a way, He's a way maker. Miracle worker, promise keeper, Light in the darkness. my God, that is who you are. Wat zei het om waymaker, papa, we bij ita? Kom en doe een fuerte applaus in die alabanza. House of Worship Curaçao también. Doe een House of zingen Worship applaus in die Curaçao, alabanza. geef een lofprijs. Pasa Cristo tamo waymaker también. Jezus Todos is de degene die de wapnos. weg We've been streaming openmaakt. away. Iedereen die Cristo meekijkt. tamo aan de door. Cristo Jezus na Jesus is na protecamo. degene die Cristo jou na Jesus na beschermt. librabo awe maita. Jouw herder en degene die jou bevrijdt vanochtend. He's a waymaker. Hij is degene die de weg He never change. openmaakt. Hij verandert nooit. Nunca te falla. Hij faalt nooit. Nunca te falla. Hij faalt nooit. Si Messiah saki bati Als je bamangi dit tu ne weet, gloria awe geef hem maita. applaus en glorie. Awe tadi tu ne gloria. Geef hem Awe glorie tadi tu ne vanmiddag. gloria. Geef hem Awe tadi tu ne glorie. gloria. Where hem house of glorie worship vanmiddag. Curaçao. Tu House ne of singo worship gloria awe Curaçao. awe tadi. Geef Tu ne hem singo awe glorie gloria Señor. vanmiddag. Oh, hallelujah. Tawe maita babosnak. But awe tadi panos. Tu ne que tu ne gloria na Het is Señor vanochtend awe. voor Tu jullie ne vanmiddag bendición na voor ons. Señor. Wij Tu ne willen llena de Heer gloria. glorie geven. Yeah, yeah. Oh, yeah. Oh, yes, sing it. He's a way maker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, Light in the darkness. my God, that is who you Oh, declare are. He's a way maker. Waymaker, miracle worker, Promise keeper. light in the darkness, my God, that is who you are. He's a way maker. Say, Waymaker, miracle worker, promise keeper. light in the darkness, My God, that is who you are. Si masabi ko way maker, do na gloria we maita. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop working. You never stop. Come and declare it even when I don't feel it. Even when I don't feel it, even when I don't see it, even when I don't see it, you're working. you never stop. You never stop working. You never stop. Come and declare it. Stop. Even if, oh, You're working. even when I don't see it, You're working. you never stop. Come and declare it. You never stop. You never stop. Even when I don't feel it, you're working. Even when I
lugar zijn aquí ahora. tegenwoordigheid te Y nos zien. que En we bendicionar. willen hem zegenen. Pastor, he's a way maker. Want hij is degene die een weg baant. He's able to make a way where it seems to be no Waar het way. lijkt dat er geen weg is, is God bij wachten om een weg open te maken. Que situação bata ding. Maakt niet uit welke situatie je in Dios bevindt. por traer un caminda onde no tin caminda. Het is degene die een weg baant Como waar tu er ne geen gloria weg a blijkt te tarde. zijn. Geef Tu hem ne glorie gloria a vanmiddag. tarde, tu ne gloria. Geef hem glorie. Even when I don't feel it, you work. Even when I don't see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never say it again. Even when I don't feel it. Even when I don't you never stop. You never stop working. You never stop. Oh, declare it. Even when I you never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I you never stop. You never stop. You never stop. Come on, declare it. Even when I don't feel it, you're working. Yeah. Even when I don't see it, you're working. You never stop. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop. Declare it. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. Oh, you never stop. One more time. Never stop working. Even when I don't feel it, you're working. Even when I don't see it, you never stop. He's a way maker, miracle work, promise keeper, light in the darkness. Oh, come on, declare it. He's a way maker, promise keeper. My God, that is who you are. Aleluya. Toen Cristo Jesús un fuerte Geef aplauso. Jezus Christus een hard applaus. Dank je, Señor. Dank u, Heer. Astor nos não mire detrás. Ook wanneer wij niet kunnen zien, hij is Even when I don't bezig. see it, he's working. Hij is bezig. Nunca endelaganos. Hij faalt ons nooit. 5 anos. 5 jaar. Nunca enlaganos. Hij heeft ons nooit Da sua graça. alleen gelaten. Het is Dat door is zijn wel mooi. genade, zijn liefde. Pensei nós te bise. Daarom zeggen wij, Even when I don't see it. ook als wij het niet Hasta kunnen dia zien, não como dava te sentir menos. ook op die moment dat je je minder voelt, Bota sentir maneira possa awet ta menos. je voelt dat ja, vandaag gaat het minder goed. Para Deus te bom tu rora Maar ba. God is goed ten alle tijden. Vicente mani bo Deus te bom. Zeg tu tegen rora je ba. naaste, God is goed ten alle tijden. Deus te bom tu rora ba. Amen. Dice, even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. No, you never stop working. No, no. He never stops working. Even when I don't feel it, you're working. He's still working. Even when I don't see it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. You never stop. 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 Dia e a noite. Quem tá trarando nos por favor? You never stop. You never stop.
nooit. Nunca passa nos peticionan por alto. Sempre so Hij orena vergeet ta nooit atento na nos onze oraciones. gebeden. Zijn oren zijn attent naar Não onze está contente gebeden. com poder servir um Deus assim, Ben né? je niet blij dat je zo'n God dient? Um Deus Een maravilhoso. God wonderbaarlijk. Um Deus precioso. Een God die mooi is. Um Deus que não tem para comparar com Een ele. God die niet te vergelijken is. Tu nem um forte aplauso. Geef hem een applaus. Aleluia. E nós que bendicionato nos romanos que está na Corsal. Welkom den serviço de Ave ainda. Welkom ook voor degene op Curaçao. Nos In onze apóstolos dienst, também. onze apostel. Ave nós tem serviço. Vandaag hebben wij één dienst. Feito aqui na Holanda tem na Corsal. Van hier in Nederland tot de Curaçao. Nossa igreja na Corsal tem serviço online, ave De junto gemeente conosco. van Curaçao heeft de dienst online samen met ons. Sa, tem câmera que está aqui nos romanos. Is er een Justin, camera? filma tu nos romanos, comida nos romanos e nos pastor na apóstolo lá na Groet Corsal. onze broeders en zusters en apostelen op Curaçao. Sim. Ja, ja. Já leu. Van ver. Deus bendicionar você. Nós estamos God contentes com você zegen estar jullie. junto We conosco. zijn blij dat jullie samen met ons Nós bent. estima você. We houden van E jullie. nós estamos contentes com a nós temos que celebrar 5 En we anos zijn junto. blij dat wij vandaag 5 jaar kunnen vieren samen. A melhor dizer assim aqui, Deus. Eén God, zou ik Bisa junto zeggen. comigo, Deus. Zeg samen met mij, één God. Espírito Santo. Één Heilige Geest. Cristo Jesus. Één Jezus Christus. Bautismo. Één doop. House of Worship. Één House of Doe Worship. um forte aplauso. Geef hem een applaus. Nós servimos Deus We maravilhoso. dienen een geweldige God. Aleluya. Qué tremendo Dios nos sirve, amén. Wat een geweldige God dienen wij, amen. Este Dios maravilloso. Hij is een geweldige God. Este capaz para hacer más de Hij lo is cual nos por pensar bij machten te doen meer dan wij kunnen bedenken. of imaginar. Nanda para o meinta. Sta op Onde van vanochtend declarar. en proclameer het. Nos sirve un Dios Dat wij een maravilloso. geweldige God dienen. Me te sirve un Dios maravilloso. Kuta hace cosas excelente. Está santo y grande y todopoderoso. Señor, está bom para mí. Es solo mi adorar. Paso y merece mi amor. Recibí gloria y tu honor, Señor. Dabo alantami, cubo força y amor. No está importante en qué condición me haya me andé. Gozo
botar Deus. Geweldig bent u, Heer. Nós donamos glória, Wij nós geven donamos u trono, glorie Jesus. en alle eer, Heer Jezus. Se Senhor tá bom, Pabo, bendicionei com Als a God própria goed voor jou palavra. is, zegen hem met je eigen woorden. Heb hem lief met je hele hart. Buig voor hem neer, Mas sobre ta Deus. omdat hij God is. Alça a mão mana e Verhef je bendicionei. handen en zegen hem. Una como portava Waar je ook bent vanmiddag. vanmiddag, Demo thuis, camber. in je kamer, Bendicionei a mim. zegen hem vanochtend. Oh, moda digno, U Senhor. bent waardig, Heer. Tata, bota maravilhoso. U bent geweldig. Bota maravilhoso, U bent Deus. geweldige God. Bota maravilhoso, U bent Deus. geweldig, God. Tata, ora nos corda, bo maravilha Als wij de nos vida. Denk Nós aan uw publicamos, Senhor, nos geweldige estimamos, daden. oh Kunnen wij nosso zeggen, Heer, wij Deus. houden van u. Dizer Onze com a Heer. própria palavra, Senhor, me dá estimamos. Zeg met je eigen woorden, Heer, ik heb u lief. Dizer, Senhor, me dá amado, danke. Zeg, Heer, ik dank u. Nós vamos botar bom para nós. Omdat u zo goed voor ons bent. Aleluia. Aleluia, dank je Senhor. Dank u, Como Heer. disse a mele dank. Kaya Isa bumanang na lari, dank. disse agradecido. Verhef je handen en Na dank kas God. caminda ko botar. Thuis waar je ook bent. Ise dank je Senhor. Zeg dank u, Heer. Dank je ko botar kumi. Dank u dat u met mij bent. Turora pai. Ten alle tijden. Nunca bot abandonar. U laat mij nooit alleen. Sempre botei. U bent er altijd bij me. Ise sempre botei. Zeg, u bent er altijd. Rumang abukuta na kas tena Broer of zus, corso. waar je ook bent, op Na Curaçao, Holanda, ne in parte na mas Nederland. alejado. Ise de Senhor, verste dank je ko mas que com leu no plaatsen. está foi outro. Zeg, Heer, dank u dat hoe ver we ook van elkaar zijn. Abotei com nós. U bent samen met ons. Sempre botar com U nós. bent altijd met E nós ons. tem amado dank je En wij ko willen u danken hiervoor. Dank je Jesus. Dank u, Jezus. Doe een forte applaus. Geef hem een applaus. Ima bisabo si man pasa. Ik zei tegen jou vorige week. Ima bisabo si man Wat pasa. zei ik tegen jou vorige week? Ima bisabo si man pasa. Wat zei ik vorige Ora week? bota bati man pa Senhor. Als je je handen Ora klapt voor bota de bati man Heer. pa mi bota bati je love. Als je voor mij doet, dan doe je het lach. Ora bota bati man pa mi. Als je voor mij je handen klapt. Ora bota bati man pa Senhor. Als je je handen voor de Heer klapt. Kubo manang, Met je handen. Met je stem. kubo boca. Met je lippen. Não larga a boca que quieto. Laat je mond niet stil blijven. Laat me temo visa gloria Laat me je horen zeggen. Glorie zij de Heer. Gloria na Jesus. Glorie zij Jezus. It's amazing. Aleluia. De dia na ko nos tatay den começamento. In de dagen dat wij er waren in het begin. Dat in dia of dat in dia dat in hopi dia mi dapat Er waren vele dagen dat ik huilde. Pero un cos ko dat ayuda mi ora mi dapat ayuda. Eén ding die mij hielp toen ik Un huilde. cantica ko mi dapat gusta. Is een lied die ik, waar ik van hield om te zingen. Ante dapat encourage mi. En het heeft mij bemoedigd. Eta bisa es un qua comissão bon obra de Zegt mim. degene die een goede werk in mij heeft begonnen, Perfeccionei. zou De het dia que vi. perfectioneren wanneer hij komt. Isa que promessa aqui tá de Ik weet dat deze Senhor. belofte van de Heer is. Nos turqua entregar nos vida na gente. Esperança dia nos lo volve mire. Misa que promessa aqui tá é verdade. Mita declarar. Mita declarar. Cucos no vai me bom. E com tua palavra de Senhor tá é verdade. Não me quedan crar. Tu momento na mi Dios. E permitir e mami na sua. Vamos chamar mais mita declarar. Receba vocês. Cos no vai me bom. E com tua palavra de Senhor tá é verdade. É o woord van God is de waarheid. Ik zal vast in zijn woord geankerd blijven. En ik zal hem toestaan mij te leiden naar zijn beloftes. Vamos chamar mais mita declarar. Posto vai bom, posto
Bible bom. Nuestro Bible es bom, hermana. Tú eres palabra de Dios. Tú lo cual nos aleja de verdad. Tú su palabra es de verdad. Het woord van hem is de waarheid. Cada palavras que viene en Bible. Het woord dat staat geschreven in de Bijbel, dat is de waarheid. Tu palavra que diz que viene en Bible Het está woord é die staat verdade. geschreven in de Bijbel is de waarheid. Se ela pisa costo Bible bom, Als hij costo Bible zei bom. dat het goed zal gaan met jou, dan zal het ook goed gaan. E costa nós não tá biba para o qual nós tá mira com os We olhos. leven niet om wat we zien met onze ogen. Nós tá biba para sari ba fé. We leven op basis van geloof. Nós saco manhã We no tá minho weten com awe. dat morgen beter zal zijn dan Tem vandaag. gente que não tinha garantia aí. Sommige mensen hebben die zekerheid niet. Nós tem garantia. Wij hebben die zekerheid. Não solamente para sua Bible da Niet bise. alleen omdat de Bijbel dit zegt, Para nossa experiência. maar omdat wij het ook hebben ervaren. Nossa experiência sua Wij graça. hebben zijn genade ervaren. Quanto de bolso tava te perdi. Hoeveel van jullie waren verloren? Você não tava te cansado, Jullie waren moe. quebrar, Kapot, desesperar. zonder hoop. E em segundo, Maar in 1 seconde a palavra de Deus apresentar. kwam de woord van God. Anto vai a vida. En toen kreeg je Bij leven, esperanza. kreeg je hoop. A mim, estava uma pessoa assim, nem. Ik was zo'n iemand. Não tem esperança. Er was geen hoop. Não tem sanação Er was mais. geen genezing meer. Pero de momento, Maar op één moment sanação apresentar. kwam er genezing. Palavra do Senhor. Eén woord van de É Heer suficiente. is genoeg. E te hoop die você aqui dentro para dar testemunho. En velen van jullie hier kunnen getuigenis geven. Tem die você está na casa hoje. Sommigen van jullie zijn nu thuis. Quizás para corpo tá mal. Misschien voel je je ziek. Quizás para perder esperança. Misschien ben je wanhopig. Quizás para perder ânimo. Misschien ben je zonder moed. Ah, palavra do Senhor é Vandaag suficiente. één woord van God is genoeg. Ah, me dia me dava chiquito. Toen ik klein was, Tem segundo. in 1 seconde, Momento. één moment, Sanação a bingnam. kwam er genezing naar mij toe. Sanação a bingnam. Kwam er genezing naar mij corpo toe. que estava tão mal. En mijn lichaam die ziek was, Yen de asma. vol van astma, Yen de cansancio. vol van moeheid, Yen de preocupação. vol van zorgen. Tem momento. Op één moment, Mas sana. in één moment werd ik E nunca mais genezen. me dava também En ik was er nooit meer hetzelfde. Veja dia aí. En sindsdien Mas primo de Deus. heb ik God Lo beloofd, me servia para ik sempre. zal hem voor altijd dienen. Ora costa bom. Als het goed gaat, Of ora costa mal. maar ook als het slecht gaat. Ora me tem. Als ik heb, Of ora me não tem. maar ook als ik niet heb. Mas o me servimento de Deus. Want mijn dienen naar God Não toe está basado em meu patrimônio. is niet gebaseerd op mijn Não está portemonnee. basado em minha condição de Niet minha saúde. gebaseerd op mijn conditie, mijn lichamelijke É conditie. amor que me tem para o Senhor. De liefde die ik heb Van voor de de Heer coração. is vanuit mijn É hart. eterno. Het is voor eeuwig. Mas o seu amor que ela dona na mim, Want zijn liefde naar mij é um amor eterno. is een eeuwige Dona liefde. Cristo Jesus, um forte Geef aplauso. Jezus een applaus. Aleluia. Halleluja. Kasi awi may talanta, Roman. Daarom vanochtend sta op. Awi may talanta. Sta op. Nakas kami na bota. Waar je ook bent thuis. Romana di Corso. Broers en zusters van Laga nos Curaçao. lanta para de nos casa. Sta op in je huizen. Ato bang alaba sa En iyo. laten wij de Heer Nabi prijzen. bisabong coisa importante. Ik wil je iets belangrijks zeggen. Prometo po baila. Voordat je gaat Prometo dansen, ba sikikuta. voordat je iets gaat doen, Alabanza da poderoso. lofprijs is krachtig. Nos não baila pa so nos tende preto. We dansen niet omdat wij donker gekleurd zijn. So David no taba da preto segundo. Want David was niet donker Ela gekleurd. baila toch. Hij heeft toch gedanst. Que men die nota passou para si horen ons weer. Nou ja, die soms zwarte denken mensen we- die houden van dansen en schreeuwen. Maar het staat in de Bijbel, man. Je moet dansen voor de Heer. Juichen voor de Heer. Laat me je horen juichen. Woe! Staat gewoon in de Bijbel geschreven. Dus we gaan op vanochtend goed dansen voor de Heer. Amen. En we gaan hem groot maken. Want in aanbidding en lofprijs is er kracht om mensen te bevrijden. Als je ziek bent, terwijl je aan het dansen bent, dan komt de genezing naar jou toe. Amen. Halleluja. Bangala be, brother Julius. Aleluia, comandado um grito para o Senhor. Schreeuw voor de Heer, juich voor de Heer. Aleluia, comandado. Aleluia. Yeah. It's amazing what praises can do. Hallelujah. Hallelujah. It's amazing what praises can do. Hallelujah.
bong pabo awe. Is hij goed voor jou vanmiddag? Eta bong pabo awe. Is hij goed voor jou vandaag? Na kas eta bong pabo Is hij tambe. ook thuis voor jou ook goed? Eta bong pambi. Hij is goed voor mij. Eta bong pabo. Hij is goed Come on. voor jou. Eta bong bisungende, bisungende. Zeg tegen je naaste. Oh, eta bong pam. Oh yeah. Laat me tende. Laat me tende bo. Eta bong pami. Come on, come on. Eta bong pami. Eta bong pabo. Eta bong pami. Eta bong pabo. Come on. Eta bong pami. Eta bong pabo. Eta bong pami. Eta bong pabo. Oh, bati ba mangi. Bati ba mangi. Come on. Bati ba mangi. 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 Garu rachipe. Urachipe. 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 Eta bong pami. Eta bong pabo. Eta bong pami. Eta bong pabo. Eta bong panos. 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 Bangalabe. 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 Un gritupe. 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 Gloria, un gritupe. Gloria, gritupe. Gloria, un gritupe. Un gritupe. Un gritupe. Un gritupe. Un gritupe. Un gritupe. Gloria. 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 Vai bom magi. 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 Marcha pe. Marcha pe. Marcha pe. Marcha pe. Marcha pe. Marcha pe. Alabe. Oh, gloria. Aleluya. Gloria a Dios. Prijs de Heer. Gloria a Jesús. Prijs Jezus. Is dit een fiesta, hoor? Dat is feest. Zoals we het gewend zijn. Maar ik heb gemerkt dat hier in Nederland een beetje kouder zijn geworden. Ja, de mensen die dansen bijna niet. Maar er is een heleboel veranderd in die 5 jaar. Hoop ik ook kan bij de Singwainaki. Orno Sabine, Toen we zijn gekomen Ulanda, in Singwain Passal. Nederland 5 jaar geleden, Nangabisa ko si Boya 50 en dit mukos op grande. hebben zij gezegd als je 50 mensen krijgt, dan is het iets groots. Nabisa mi ko si ende na bi orasyon. Ze zeiden tegen mij als Mainta, mensen naar het een gebed hobby komen in grande. de ochtend, dan is het iets groots. Nabisa si ende min Bijbelstudie. Ze zeiden als de mensen ook naar de So Bijbelstudie Bijbelstudie komen, nanting sorry, bobo sinta tranquilo. je mag plaatsnemen, je mag zitten. Bijbelstudie, orasyon, nanting rapper begonnen. Bijbelstudie en gebed, daar hebben ze een hekel Ze aan. hebben een hekel aan die dingen. Bijbelstudie, gebedsdienst. Waarom? Laten we elke zondag dansen en naar huis gaan en dat is goed. Dus de mensen zouden niet komen. Alles bleek alsof ze niet zouden komen. Pero Dios su amor, Maar Gods liefde, Dios su presencia. Gods tegenwoordigheid, Você sabe que tem uma maneira para trekken en dan bin Hij heeft een manier om mensen naar zich toe te trekken. Único coisa que nós temos quase tá Het alaba enige ding wat we Senhor. moeten doen is Hem prijzen. Halse, Verhoog Hem. kana straight sudilanti. Loop op een rechte manier voor Hem. Anto gente lo sigue Jesus, Senhor. En mensen zullen Jezus volgen. Anto de repente, abin 50, abin 100, abin Plotseling kwamen er 200, abin 50, 250. 100, 200, 250 Depois mensen. abin corona. En toen kwam corona. Tudo abin. Iedereen kwam. Na oração, gente na começa bem oração. Mensen kwamen naar de gebedsdienst. Ainda não estava bem oração, já webs maar do gas 6 horas. Mensen kwamen naar de gebedsdienst in de ochtend vroeg. Bijbelstudie, estava tem 80 ainda In na de Bijbelstudie toda waren er noite. 80 mensen elke avond. Fisicamente na Bijbelstudie.
Noriba internet. Niet op internet. Fysiek. Ze waren er Kemen di- fysiek. Turkos kuna bisa, dapat arobes. Alles wat ze zeiden, dat klopte niet. Nai bisa bungkos. Ik wil je iets zeggen. No bay tre hende. Ga niet achter mensen na. Si Dios bisa ba si algo. Als God tegen jou zegt om iets te Si dat doen, Dios su plan pe si als het Gods plan is om dat te doen, Ele lo soro pe wordo cumpli. hij zal ervoor zorgen dat het ook waar wordt. Asa si turende ta contrabo. Ook als er mensen tegen jou zijn. Asa si turende, se tambe ora no sabing. Ting un grupo di pastor be papi bisa ino traki en nee. Dat ook toen we hier kwamen, ging er een groep pastors zeggen Tinkos kom je tegen ons, ga niet met hun werken. Sommige dingen vergeet ik Atende niet. ki en nee. Ga niet om met die mensen. Na lubida ko no sumin pa atende ko nang. Ze vergat dat wij niet kwamen om met hun om No te gaan. sumin pa atende kisnan ko tindolo. We kwamen hier om te helpen degenen die in pijn zijn. Kisnan ko nanga maltrata. Degenen die mishandeld zijn door hun. Kisnan ko dapat resa pisa Señor. Nos meste un cas para os Mensen bai. die baden en zeiden, Heer, we hebben een huis nodig waar we naartoe kunnen gaan. Dapat ingin kinanta rezando pa. Nang bai un cas camino Er ti waren palabra. mensen hier die hadden gebeden om een huis naartoe te gaan waar ze kunnen No ontvangen cas een camino woord. ti pantomini payasada. Niet waar er gekkigheid gebeurt, Gritamento si Boroto, dala baulan ta bek Geschreeuw, yoto si mami un kotro. val en de volgende week weer opnieuw hetzelfde. Nada contra. Niks tegen, Pero si bota sirve Dios, me zit cambio de maar movida. als je God dient, dan moet er ook een verandering zijn in je Si bota plaats, in je sirve Dios, me leven. zit adelanto. Als je de Heer dient, moet er ook ontwikkeling zijn. De gloria pa gloria, Van victoria glorie pa tot glorie, victoria. overwinning naar overwinning. E me zit visto. Het moet ook te zien zijn. Gente lo mire. Mensen zullen het zien. Tu lo por mire. Ieder zal het zien. Tu lo por mire. Ieder zal het zien. Como te quieren a lo mire grandeza de Dios. Hoe kunnen zij zien de grootheid van de Heer Tempo vida. in jouw leven? Vicente mandi bota Zeg tempo. tegen je naaste, in Na lo jou mire grandeza de zullen Señor. mensen Gods grootheid zien. Tu lo por mire. Que grande Dios está. Y tú lo por mire, mi sombra más. Tú lo por mire. Que grande La Kiko, gente lo sabe dat Dios amanda nos. Waar kunnen mensen zien dat wij gezonden zijn door God? Na Kiko, gente lo sabe dat Dios amanda nos. Waarnaar kunnen mensen weten dat wij gezonden zijn door God? Na nos amor un pagot. Naar onze liefde voor elkaar. We zijn bisuende. Daarom zeg tegen iemand, Op mondkapje netje naar elkaar. met je mondkapje op, Bisuende. zeg tegen iemand, Estimabo que amor de ik Senhor. hou van jou. Met de liefde van de Heer. Bisuende por trás, bisuende por delante. Zeg tegen degene voor jou, degene achter jou, Bisuende de balcon. degene Dobi die piti op de en balkon, een kleine aantal die er Familia. is, die familie, Melfor. familie Melfort. Estimo bosta. Ik hou van jullie. Dat yung cantiga que nos te canta antes. We zongen een lied vroeger. Sempre que nos bisuende nos time. Altijd als we tegen Nos iemand no zeggen, we porque nos houden van hem, encanta cantiga, ey. kunnen we niet laten om dit lied te zingen. Estimabo que amor de Senhor. Me estimabo que amor de Senhor. I can see. I can see the glory. The glory of the Lord. Yes, I love you with the love of God. Awoy magkante pa bumes. Net zong je het voor jezelf, Pero wat kan depende van die maar je moet het zingen voor degene naast jou. I can see Sempre in de ander die problemen que coisa. Dat is altijd een probleem voor de man. Altijd hebben de mannen problemen mee. Wat is met Mike die zijn hier? Want als je naast een man zit, dan moet je kijken. I can see. Wak je moet in zijn cara. Amor de Dios. Kijk naar die liefde man van God in zijn heeft niks te ogen. maken met seksualiteit. Je bent helemaal niet raar als je naar je man kijkt en zegt. Yes, I love
I can see in you. Na casa, visita mo Ook família. thuis, zeg het tegen je familie. Visa mo casa, visa mo you. Tegen je echtgenoot, je kind. The glory of the Lord. Marolante, Yes, next I love you with the love of God. Visa mo mas, I can see in you. I can see in you The glory. the glory of the Lord. Yes, I Love you with the love Visa mo mas. I can see in you The glory of the the Lord. glory of the Lord. Yes, I love Yes, I you. love you with the love of God. Visa mo mas, I can see. I can see in you The glory. the glory of the Lord. Yes, I love you with the love of God. Laten we stemmen aan bedanken para todos os irmãos. Ja, we willen u danken voor onze broeders en Estão na zusters. casa especialmente, Degenen weer. die thuis zijn vooral, Heer. Nos irmãos in the House of Worship Onze Corsal, broeders en zusters van House of Worship House of Curaçao. Worship Holanda, En ook in Nederland. os apóstolos ng Remy Arlet Juliet, en apostelen. líder ng En de leiders. awe nos ta Wij bendicionara. zegen hun vandaag. Kuba amor lo rondonara. Dat uw liefde hun zal omringen. Kuba amor lo takunan. Dat uw liefde met hun zal Pa zijn. sempre, oh Deus. Voor eeuwig, Heer. E conosco estima outro. En dat we elkaar zullen lief Conosco hebben. tra junto. Dat we samen zullen werken. Pa avance di Borein. Voor vooruitgang van uw In koninkrijk. de naam van In Jesus. de naam van Jezus. Amen. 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 E awe mainta, En awe merdia. vanochtend, vanmiddag, Nos junto conosco. hebben wij samen met ons E o mo estima. een geliefd dochter, Kuyama Taviana, Juliet. genaamd Taviana Nós Juliet. recebemos um forte aplauso. Laten we Vai haar compartilhar a palavra conosco. ontvangen met een applaus die het woord van ons God gaat delen. Gloria a Dios. Prijs Dios de Heer. mencionamos ricamente, hermana. God zegen jullie rijkelijk, broeders en zusters. Bom menino, vez mais na casa do Senhor. Welkom in de huis van de Heer. Você só manda bom menino na Zeg casa do tegen de Senhor. naaste, welkom in de huis van de Heer. E para bien, para bien, para bien, En para bien. gefeliciteerd, gefeliciteerd. Na família de House of De Worship familie Holanda, que você van House 5 of Worship anos. Holanda met jullie 5 jaar. Me está sumamente contente de poder experienciar isso aqui junto com Ik você. ben heel blij dat ik hier ben om dit te kunnen ervaren samen met jullie. E para bien, na nossa irmã de House of Worship En ook Corsal. gefeliciteerd aan onze broeders en zusters van House of Worship op Curaçao. Deus menciona você ricamente God por zegen jullie rijkelijk. nos líder, na encarregado, Al onze na leiders, responsável, na degenen die irmã. verantwoordelijk zijn, de broeders en zusters. Deus menciona você. God zegen jullie. Obviamente também que compartilhar com você Vanochtend wil ik met jullie delen mensagem que o Senhor a pôr em meu coração. een boodschap die de Heer op mijn hart heeft gelegd. Semana anterior, De afgelopen weken, para mim que nós vimos aqui não, voordat we hier zijn gekomen, me dava tawa que serviço não, keek ik naar de diensten. anto amada awardo hasi pasali e vai evangelizar. En de roeping was om uit te gaan, om te gaan evangeliseren. Amada awardo hasi pa awar mais que nunca, Er werd een oproep gedaan, meer dan ooit. mais que nunca que nós também era a situação, Meer dan ooit, nu we de situatie zien, nós mester sali e vai contar o dat wij evangelho. erop uit moeten gaan om het goede nieuws te vertellen. Pero no obstante amada que awardo hasi, Maar desondanks de oproep die werd gedaan, toch maioria não tá ni no asali e hasi e zijn trabalho. toch de meesten niet uitgegaan om dit werk te doen. Pero promete que sim, nós também que ina disse Maar que daarvoor, we komen zo daarop terug. lá nós vamos aqui que tá evangelizar. Laten we gaan kijken, wat is evangeliseren? Evangelizar significa Evangeliseren betekent tá para nos conta é boa notícia, het goede nieuws vertellen, predicar evangelho, het goede nieuws prediken. ora para buscar em dicionário, Als je het opzoekt in het woordenboek, é também dicionário inglês, in mas het Engels, heb ik het gezocht. é também to talk about
how good you think something is. Zegt het om te praten over hoe goed iets is. Que ben die toere definition ng Dus aqui, al deze betekenissen também vai riba essa aqui. komt hierop terug. Para evangelizar significa para conta de, Om te evangeliseren betekent vertel van, para papia de, om te praten over. de outra tradução, In een andere vertaling eta bisa para bo papia com bom algo tá, om te zeggen hoe goed iets is, pero para promover algo com entusiasmo. maar ook om iets met vreugde, met enthousiasme te promoten. Agora que hora bota promover algo? Maar wanneer ga je iets promoten? Bota promover algo ora é coisa salibo de malo. Ga je het doen als het je slecht uitkomt? Figurava ba compra producto, Stel je hebt iets gekocht é coisa não abai bom cubo at all. en dat ging helemaal fout. Bota salibe com outro ainda DJ, Ga je iemand vertellen daarover, para etame vai cumprir. zodat die persoon ook dat product gaat kopen? Sim? Ga je dat doen? Ja? Of não? Of nee? Não, toch? Want Nee, toch? Dat ga je niet doen. bom daarbij promover algo que não tá bota bom para bo. Je gaat niet iets promoten wat niet goed voor jou was. Pero Deus tá bota bom para nós? Maar is God goed voor ons geweest? Não. Bo amen não tá klopt. Nee, je amen klopt Bo amen niet. não tá klopt. Na me Je pondre de amen klopt novo. niet. Ik zou het opnieuw Bota vragen. chance mas. Je hebt nog een kans. Deus tá bota bom para nós. Is God goed voor ons geweest? Igreja ora bo 5 anos back. Deus tá bota Voor bom God, para als je nós. terugkijkt 5 jaar, is God goed geweest voor ons? Ora bo demo vida back. Als je Deus in tá je bota bom eigen para leven bo. kijkt, is God goed voor jou geweest? Amen. Amen. Seguro. Ik weet het zeker. Pero de com é ora aí. Maar waarom dan? Se Deus tá bota assim na bom para Als God nós. zo goed voor ons is geweest, Nós temos para promover. we hebben iets om te promoten, De com toch tá assim na difícil. waarom is het dan zo moeilijk Para nós sair om erop uit te gaan? e vai conta o reino de Jesus. Om iemand te vertellen over Jezus? Medo, Angst? vergüenza. Schaamte? Segundo me dava trazer em mensagem, Toen ik bezig was met dit boodschap, Deus avisava essa aqui. zei God tegen mij het volgende. Tapa sobra, nossa perde, nos promete amor. Omdat wij onze eerste lieve hebben verloren, kwijtgeraakt. Para por conta de entusiasmo tocante de algo, Om over iets te vertellen met enthousiasme, e me certa algo constantemente moet het iets constant zijn. tá dentro pensamento na. Het moet iets die constant in jouw gedachten is. Tá de coisa sobo ta papia. Je hebt het alleen maar daarover. Tá de coisa sobo que papia. Alleen je wil alleen daarover vertellen. Pa esnan ku ta casar, Voor degenen die getrouwd zijn, esnan ku ta by casa, is degene die gaan trouwen, esnan ku ta gusto wende. degene die iemand leuk vindt. Bota corda e dia ku bawa que nem pa promebia. Weet je nog die dag dat hij naar die persoon keek voor de eerste keer? Bota corda e dia ku bo namorar di bo vrij of ba Weet je nog namorar de di bo dag dat je casar. verliefd werd op je vriend, vriendin of je man, vrouw? Bota corda e sentimento e Weet je nog dat gevoel? bom pora cinta, bom pora para, Je bom kon pora niet papia na zitten, je kon niet goed treching. praten. Dat die ene e so bota papia inter Je ging alleen dia. over die persoon praten de hele Onda tijd. ku bom bira ten di so bota Waar je- bira. Ook gaat alleen die persoon zie je. Tu rende rondo di bo saken e persona ta. Iedereen om je heen weet wie dat persoon is. De mi caso do tu rende, ta bota saken Remy Jonathan ta. In mijn geval weet niet iedereen wie Remy Jonathan was. DJ so mi da papia, DJ so. Van hem alleen ging ik praten. Turcos na mane draai don. Alles Remy. ging om hem. Awor. Nu, Bota cara e dia ku bato pa ku Cristo. weet je nog die dag dat je Jezus ontmoette? Bota corda com ela sanabo, Weet je nog hoe hij jou heeft genezen? com ela librabo. Jou heeft bevrijd? Com ela donava gozo imenso, Hoe hij jou die enorme vreugde heeft gegeven? gozo inexplicável. Een vreugde die niet uit te leggen is. Botava da assim na convencido e tava de solução para Je todo was zo problema. overtuigd dat hij de enige oplossing is voor elk van jouw probleem. Pensei para emotivo e Daarom, om die reden, bono por aqui da quieto. kon je niet stil blijven. Tu rende botava da conta de Jesus. Vertelde iedereen over Jezus. Com angústia se of não. Of zij daarvan hield of niet. Bobai trabalho botava dizer, ei, Als je op werk ging, zei je, hey, você quer passar me? weet je wat er gebeurd is met mij? E me tinha gozo como não Hey, posso ik heb een explicar. vreugde, ik kan het niet goed uitleggen. Lega me contar de persona com uma topa com Laat ik jou vertellen over die persoon die ik had ontmoet. Agora, uma é paixão e a queda. Waar is die passie gebleven?
Una e amor profundo e akeda. Waar Una is amor e die abai. diepe liefde gebleven? Waar is hij naartoe gegaan? Una e paixão e prome amor Waar is dat passie, dat eerste liefde akeda. gebleven? Banco me den Revelação 2. We gaan naar Openbaring hoofdstuk 2. Revelação 2, nós vamos ler versículo 1 até 7. We gaan lezen Openbaring 2, vers 1 tot en met 7. Se botine acaba, bisa amen. Als je het al open hebt, zeg amen. E Romana na casa também, bisa amen. Degenen die ook thuis zijn, zeg amen. Sim, nós temos? Hebben we het? Ok. Estão com a voor de Bijbel Santo, está na página 1182. En voor degenen die Bijbel Santo lezen, het is 1882. Eta bisa sneki. Na igreja de Éfeso. Esquibina é ángel de igreja de Éfeso. E sunku ta tene e sete estrela de sua mandrechi. E sunku ta kana meme de e sete candelana de ouro ta bisa isaki. Me conhece bo obra nan e bo trabalho duro e perseverança. E cubo no por suportar gente malvado. E bo ta pone na prova e snan ku ta yama na mes apóstolo makunota. E bo arranha saco nanta falso. E bo tem perseverança e a suportar para meio de meu nome e não alcança. Mas me tem essa aqui contra bo. Cubo abandonar bo prome amor. Pensei corda for de onda bo acai e repenti e hasi e obra nan cubo taba da hasi prome. Se não me dá bem cerca bo e lo quita bo candela for de seu lugar a menos cubo repenti. Sin embargo, essa aqui si botim. Cubo ta odia e obra nan di Nicolaita nan qual nan ami tambe ta odia. E sunco ting oreia la que tende lo que espírito tabisa e iglesia na. E sunco vence lo milaga come di e palo de vida kuta tem e paraíso de Deus. Amen. Openbaring 2, vers 1 tot en met 7. Efeze. Schrijf aan de boodschapper van de gemeente in Efeze. Dit zijn de woorden van hem die de 7 sterren in zijn rechterhand houdt en tussen de 7 gouden kandelaars loopt. Ik weet dat u veel goed doet, hard werkt en standvastig bent. Ik weet dat u geen slechte mensen kunt verdragen. U hebt die zogenaamde apostelen als leugenaars aan de kaak gesteld. Ik weet dat u mij dwars door alles heen trouw bent gebleven. U hebt het niet opgegeven. Toch heb ik één ding op u tegen. U hebt de liefde van vroeger opgegeven. Denk eraan hoe diep u bent gevallen. Keer daarvan terug en doe weer dezelfde dingen als vroeger. Anders zal ik uw kandelaar wegnemen. Het is wel goed dat u de verderfelijke praktijken van de Nicolaïten haat, want ik haat ze ook. Als u oren hebt, luister dan naar wat de geest tegen de gemeente zegt. Wie overwint, zal ik te eten geven van de boom die leven geeft en die in Gods paradijs staat. Amen. Dank Jesus por uw palavra. Dank u, Jezus, voor uw woord. E iglesia aqui, Deze gemeente, e iglesia de Éfeso, de gemeente van Efeze, estava fazendo eigenlijk tudo bom coisa, deed eigenlijk alle goede dingen. toch? Ora Toch? beleza? Als je dat leest, coisa bom. waren ze bezig met alle goede dingen. E estava trabalhando duro para o Senhor. Hij werkte hard voor de Heer. E estava perseverar. Hij heeft volhard. E não estava suportar malvado não. Hij kon echt niet tegen mensen die E kwaad estava deden. exponer profeta não falso. Hij stelde hun aan de kaak. E estava suportar para motivo de Jesus seu nome. Zij konden dingen verdragen E om estava Jezus' naam. assim, tudo isso aqui não? Hij deed al deze dingen Sem cansa. zonder moe te worden. Tá tudo bom coisa não? Dat is eigenlijk alle goede dingen. Ora boak e hene não dá se coisa não bota bisa. E hope bom. Als je kijkt naar de goede dingen die zij dan deden, is het zeg je, daar. heel goed, zo hoort het te zijn. Pero sin embargo, haciendo tudo Maar desondanks, bom coisa não al deze aqui. goede dingen doende, Não não estava namorar mais de Jesus. waren ze niet meer verliefd op Jezus. Jesus mesmo avisa não aqui. Jezus zei zelf,
Mitin contra dibo. Dit heb ik Abandona. op u tegen. Bo Je hebt- abandona bo prome amor. Je hebt de liefde van vroeger opgegeven. Amor no dapat lo que ta pusha ng mas pahas lo cual kunan ta haciendo. Liefde was niet meer de drijver achter hun daden. Probablemente tu re bongkos ng kunan ta bata hasi. Waarschijnlijk was al het goede dat ze deden, Nan ta bata hasi fuera de costumbre. deden ze gewoon uit gewoonte. Nang ta bata hasi voor die gewoon automatismo. Deden ze het gewoon uit automatisme. En no ta bata driven by love. Het was niet met Nos- liefde als drijfveer. Nos porta bezig com hopicos de Dios. Je kan bezig met vele dingen van God, Sem tá bezig com Deus mesmo. zonder bezig te zijn met God zelf. Assim na também tá com a igreja e tempo aqui. Zo is het ook met de gemeente in deze tijd. Nós tá assim tudo bom coisas. We doen alle goede dingen. Nós tá servindo em casa. We dienen in het huis van God, Nós tá bem no serviço não. komen naar de diensten. Of dingen temporada que botar assistir o serviço não online. Of je ora no volgt de por bem diensten junto. online als je niet meer samen kan komen. Bono tá falta nenhum. Je komt naar alle diensten. Botar Bible serviço de oração. Je gaat naar je gebedsdienst, Botar bij Bijbelstudie. naar de bijbelstudie. Botar assim tudo é bom coisa. Hasta Je botar doet manda al de goede oração. dingen. En je stuurt ook gebed. Pa oração de Mardugana Corso of pa oração Voor de de- Merdia Kina. Gebed in de ochtend op Curaçao of in de middag hier in Nederland. Pero nós não tá namorando mais de Maar we Jesus. zijn niet meer verliefd op Jezus. Nós tá assim tudo coisa aqui para sobra nos mister. We doen al deze dingen omdat het moet. Não para sobra nossa estima Jesus. Niet omdat we Jezus lief hebben. Para sobra ela vira parte de nossa rotina. Want het is eigenlijk een onderdeel van onze routine geworden. Para sobra se nós tá namorar verdadeiramente de Jesus. Want als we waarlijk verliefd zijn op Jezus, Evangelização dan is evangeliseren tá vira automaticamente. komt automatisch. Automaticamente botar conta de Je Jesus. gaat automatisch iemand over Jezus vertellen. Não tem que pôr dia à parte e dizer, ok, Je moet Romana, geen dag apart zeggen om te zeggen, ja, broeders en Ah, we zusters, moeten gaan evangeliseren. vandaag gaan wij evangeliseren. pa e ora e gente tende de boco Zodat conhecer Jesus op mesmo. dat moment iemand van jou hoort van, je kent Jezus eigenlijk. Automaticamente bota conta de Jesus. Automatisch ga je over Jezus vertellen waar je ook naartoe gaat. Bota clapa hasi lo qual que ta pide dibo. Je staat er klaar voor om te doen wat hij van jou vraagt. Jesus avisa e iglesia corda riba e opera nanko bota bata hasi prome. Jezus zei, denk aan de daden van vroeger. Ami que bisabo ave me hinta romana. Ik wil je zeggen vanmiddag, broers en zusters, Corda com na candela bota bata pa Jesus. denk aan hoe vurig je was voor Jezus. Corda riba e paixão que bota bata ting ora Denk ba aan de encontrar passie com die je ele. had toen je die ontmoeting met hem had. Corda ko bota bata clapa que hora que amabo botei. Denk dat je klaar stond om, wanneer hij jou zou roepen, je zal er zijn. Bota bata sempre clapa hasi Je turcos. stond er altijd klaar voor hem om alles te doen. Bota bata sempre clapa ba e extra minha. Je stond altijd klaar om extra te gaan. Nada ko e pidi di bono bata dimas. Wat hij ook vroeg, het was niet te veel. Nada ko e pidi di bono bata peso. Wat hij ook vroeg, het was geen last. Pero bota bata se com gozo. Maar je deed het met vreugde, Pa sobra bota bata estima Deus. omdat je van hem hield. Bota bata estima Jesus. Omdat je van Jezus hield. E bata bo prome amor. Hij was je eerste liefde. Ta tempo pa nos bang back na nos prome amor. Het is tijd om terug te keren naar ons eerste liefde. Ta tempo pa nos bang namorar back de Het is Jesus. tijd dat we weer verliefd worden op Jezus. Ora nossa namorar de Jesus. Wanneer we verliefd zijn op Jezus, Tu resa aqui. dit alles Bota se com gozo. doe je met vreugde. Eta delícia de bo. Het is een vreugde, iets aangenaams in je. Que da se mimo serviço. Om niet naar de dienst te komen, Jamás bota pensa. nooit zou je denken. Paso bota pensa, ei, inang mi amor ta. Want daar is mijn liefde, E zou je persona zeggen. kung tingani topa kune. De persoon met wie ik wil ontmoeten, Inang eta. daar is hij. Que me inang mi que bai. Dus daar wil ik ook naartoe gaan. E persona ko bata asina bom pa mi. Die persoon die zo goed voor mij is E geweest. son ko cambiar mi. Degene die mij heeft veranderd. E son ko prove pa mi ora mi Degene- bata den kibra.
die voor mij heeft gezorgd, ook als ik tekort had of kapot was. Esunku asanami ora mi meseta morto. Degene die mij heeft genezen terwijl ik eigenlijk dood had moeten zijn. E hindi e persona e. Die persoon, Mi ke contabo DJ. ik wil jou over hem vertellen. Mi ke pa abotambe experiencie. Ik wil dat jij ook hem zal ervaren. Por último, mi ke encorajabo com Als het laatste dois versículos. wil ik je bemoedigen met deze 2 teksten. Hecho nam 20, versículo 24, nos poco junto. Handelingen 20, vers 24. Se você tem pode dizer amém. Als je het hebt, kan je amen zeggen. Aqui Pablo te avisa isso aqui. Mas me nota considerar minha vida de nenhum valor, nem como algo precioso para mim mesmo, com tal como por terminar o curso de minha vida e o ministério como eu recebi do Senhor Jesus, para dar testemunho do Evangelho e a graça de Deus. Hier zegt Paulus in Handelingen 20, vers 24. Maar ik geef niets om mijn eigen leven. Ik hoop alleen dat ik mijn doel mag bereiken en de opdracht die de Heere Jezus mij heeft gegeven tot een goed einde mag brengen. Ik moet andere mensen het goede nieuws vertellen van de genade van God. Mensen doen hammer que está enamorado de Jesus. Het was iemand die verliefd was op Jezus. Para considerar sua vida como nada, Om zijn leven als niks com tal que ele conta te stellen, als hij maar gaat vertellen de homem que transformar sua over de vida. man die zijn leven heeft veranderd. Mensen está gente que está enamorado completamente de Jesus. Moest iemand zijn die volledig verliefd was op Jezus. El laatste versículo como que encorajava com neta De Romano laatste não. Bijbeltekst die ik met jou wil delen is Romeinen. 3 versículo 1. Romeinen hoofdstuk 13 vers 11. Se botine bisa amen. Als je het hebt, zeg amen. Eta bisa. Y así es aquí, conociendo el tiempo, cuyata hora para bosolanta for de sonho, para sobra amor, salvação está mais cerca nos, que o tempo nos quiere. In Romeinen hoofdstuk 13 vers 11 zegt het: U moet niet vergeten in wat voor tijd wij leven. Het is tijd om wakker te worden. Sta op. Onze bevrijding is nu dichterbij dan toen wij pas gelovig werden. Tem hopiende que tem mistério de Jesus. Er zijn veel mensen die Jezus nodig hebben. Tem hopiende que está desesperado. Er zijn veel mensen die wanhopig zijn. Tem hopiende que não tem mira solução nem viva mais. Er zijn veel mensen die geen oplossing zien in het leven meer. Pero a solução Maar die oplossing, abotine. jij hebt hem. Esperança Die hoop, abotine. jij hebt hem. Romana na Corsol, Broers en esperança zusters op Curaçao, die hoop, abotine. jij hebt hem. A solução Die oplossing, abotine. jij hebt hem. Bang namorar back de Senhor. Laten we weer verliefd worden op Jezus, Bang gemeente. estima Jesus back in ternos Laten coração. we Jezus weer met heel ons hart lief hebben. Deus God não atende nada atrás. heeft niets achtergehouden. E não reserva nada. Hij heeft niets achtergehouden. Ela dona nosso melhor. Hij heeft ons zijn beste gegeven. Ela recebe motivo de amor. Hij heeft het gedaan wegens zijn liefde. Awe abotambe. Vandaag jij ook. Dona bom melhor Geef de beste para motivo de amor. omdat je wegens jouw liefde. Para motivo de amor, Vanwege jouw liefde bang conta outro nome de Jesus. laten we anderen gaan vertellen over Jezus. Bang namorar back de nos Deus. Laten we weer verliefd worden Amen. op onze Deus God. bendicionar você. Amen. God zegen jullie. Thank you, Davi. Dank u wel, Daviana. Wat een namorado de Dios. Ben jij verliefd op de Heer? El laatste kosko batin dita. De laatste wat ik heb frase gehoord. bata, Daviana. Wat was de Bang laatste? Namorabek de Dios. Laten we weer verliefd worden op Wat een God. namorado de Dios. Ben je verliefd op God? Nami pisabas negi. Baye kita namora. Laat me zo zeggen. Ben je ooit verliefd geweest? Abe kita namora. Ben jij ooit verliefd geweest? Baye kita namora. Ben je verliefd geweest?
Ita pundra Aimee. Ik vraag het aan Aimee. Aimee, ben je het namora? Aimee, ben je ooit verliefd geweest? Sint die vlindertjes. Met vlinders in je buik? Kiko turba city, wie zijn? Wat heb je allemaal gevoeld? Vlindertjes, batimenti coração. Vlindertjes, hartkloppingen. Berbongen siya, Nerveus, maar een goede nerveus zijn. Anto, Kiko bota bata ke. En wat wou je? Je turba batimenti coração kutra Met al die kipasi. hartkloppingen, wat heb je Wat gedaan? droom je? Ging je slapen? Coração bati bati na, wat droom je? Want para boy doet, oude Je frio. kreeg hartkloppingen en zei, nee, ik ga slapen, ik ga onder de douche staan. Kipasi orba coração da bati Wat heb je sini. gedaan toen je hart ging Dromi ba kloppen? Skype. Tura noche ko Skype abri. Ging elke nacht slapen met de Skype open, Papi na telefoon interora. aan de ko na mas telefoon idiot. praten, de Punta gekste ko dingen. Kaba mi Wat mensen heb je come. gegeten? Iko na. Terwijl ik niet zelf heb gegeten, zulke dingen. Mina mundra opa so bunda kasto abonota stay papi, ja. Ik wil je Pero- niet vragen omdat je niet stopt met praten. Pero ideia bota comprender, toch? Maar je begrijpt het idee, toch? Ora bota namora, Als je verliefd bent, bota si kona ni mas. Awaki bota bisa mani di koma sa kike. doe je de meest gekke dingen. Nu zeg je, waarom heb ik dat gedaan? Ayer mi tapos remo op den kashi. Gisteren was ik bezig met opruimen in de kast. Ando masak kung karta kung maskibi pa mi kasana just numero 26. En toen heb ik een brief die ik voor mijn vrouw heb geschreven in 1996 heb ik een brief geschreven toen ik in de VS was. En het waren 2 maanden, maar het leek 2 jaar lang dat ik daar was. Ando mi tapos skibi karta man na pa mi kasa. Dat En die ik schreef WhatsApp. een brief naar mijn vrouw toe. Ando mabay sa karta. We hadden geen WhatsApp en ik ging die brief So basta hindi lezen. mo ita gusto wardi ko na. Want de vrouw houdt ervan om dat te bewaren. Ami las kere ko ibn telefon. Ik had het misschien gescheurd en weggegooid. Maskibi na Ingles pa kumisa. Ik heb het in Engels geschreven. Aanstellerig. Aan stellerij. Yukor so bota. Curaçaoenaar zijnde. Skibi, I miss you. Schrijf, ik mis je. Every day I think about you. I Elke can't dag live denk without ik aan you. jou. Ik kan niet zonder jou leven. 4 pagina 4 pagina's di declaración de amor. van proclamatie van liefde. Pas oro po stimuende. Want als je van iemand houdt, Anto ne carta final maskibi. En aan het eind Manera schreef mi ik- bin firmer kami ta casa kubo. zodra ik van de VS kom, dan ga ik met je trouwen. Abo Dios está buscando gente sino que bisa. Nu zoekt God Señor, zulke mensen die zeggen, Heer, awe mes mi que ta un kubo. vandaag zelf wil ik met u zijn. Mino que ta nyung otro camino. Ik wil nergens anders zijn. Mino que ta seca nyung otro Ik gente. wil bij niemand anders zijn. In Salmo 27 te bisa cos me desea. In Psalm 27 zegt het, één ding heb ik naar Un verlangd. cos me busca. Eén ding heb ik gezocht. Cos. Eén ding. Cos. Eén ding. Mamita tenga presencia de Dios. Om in Tenga casa de Dios. het huis van God te mogen zijn. In zijn tegenwoordigheid. Inteer mi vida larga. Mijn Heb je? hele Heb je? leven lang. Lees het even. Psalm 27 vers 4. Ik heb de Heer slechts één ding gevraagd. Slechts 1 ding heb ik de Heer gevraagd. Soms willen we een heleboel, maar ik wil alleen maar 1 ding. En dat is... Daar gaat mijn hele hart naar uit. Dat ik mijn hele leven in het huis van de Heer mag blijven. Bambek na nos pro meu amor. Laten we terugkeren naar ons eerste liefde. E desejo que nos tem. Die verlangen die we hebben. Não te importa Kiko en de Bissau. Wat mensen ook tegen jou zeggen. Não te importa que John pediu. Maakt niet uit wat John aan jou vraagt. Turcos patasie. Je gaat het toch doen. Ela Bissau bopain que tá bom, ba cambiar. Je zegt, je kleren zijn niet goed gebleven. Je gaat het meteen Pastor Bissau aanpassen. bopain tá bom, botarabi Als com de pastor. pastor zegt, dan word je meteen boos. Pero si John Bissau, Maar als John dat tegen jou zegt, bota cambia me ga je meteen je kleren aanpassen. Anda sini nos tá? Zijn we niet zo? Macacui. Sim. Assim não está. Zo zijn we. Assim também, se botar namorado de Deus. Zo is het ook als je verliefd bent op God. Se Deus pisava, me não quer coisa que pabo, que Als botem God quase. tegen jou zegt, ik wil dit niet voor jou, wat moet Je je moet doen? iguasi. Wat moet je doen? Cambiar. Dan moet je het veranderen. Se é pisava, me quer botar papi assim aqui Als je mais. zegt, ik wil niet dat je zo meer praat, Stai papi assim, né? stop om zo te praten. Is het niet waar? Of heb je God niet lief? Weet je, Deus te estimava mais op mens. God houdt zoveel van je, Assim é tanto zoveel, que Ele manda seu único dat filho. hij zijn enige zoon heeft É gestuurd. um de mais precioso, ainda tem outro. De beste, de mooiste, hij had geen ander. Assim abo porta salvar. Zodat jij en ik gered kunnen worden. Montanha coisa tremendo. Vind je dat niet geweldig? Montanha coisa grande. Vind je dat niet groot? Bobby Bianos te maneira coisa assim, batendo chambia, por Vaak cada zeggen, vez nou que dat heb ik botende. vaak gehoord, maar elke keer dat je dat hoort, But you compreender moet je begrijpen que
un amor así na grande, dat zo'n groot liefde nenhum gente no timpa abo. had niemand anders voor jou. Nenhum gente ribe mundo aqui. Niemand op dit wereld, op dit aarde, Nós estimamos maneira Deus botata heb estimamos. jou zo lief als God jouw vader. Ante merecer para poder nebo amor En hij bem. is het waard om jouw liefde Que me terug te caminho botar geven. na boca sinta onde Dus que waar je botar. ook bent, thuis zittende, Me que pedibo diz. Wil ik je Não, me que vragen? pedibo. ik wil je niet vragen. Foi niks vraag. Se bota sinti riba bo coração. Als je het op je hart voelt, Passo amor no, momento se pedindo para estimar. want je moet niet vragen om geliefd te worden. Etapa da pedibo para bel. Eh, Gewoon Vroeg para zij bel aan jou da paz. om te bellen, Om of te pas. Ora je da belt trabalho. op elk Que hora como que? moment? Bel, que da bel, que da bel, que da bel, que da bel. Op welke tijd je bleef maar bellen. De repente para vir telefonist. En toen werd je ineens telefonist. Eu não pedibo. Niemand heeft het aan jou Agora para gevraagd. que conosco tem que pedir gente para se estima Deus. Waarom moeten wij mensen vragen om God lief te hebben? Para que conosco tem que pedir gente hisa nang mang na Waarom Deus. moeten mensen vragen om hun handen op te heffen naar de Para que Heer? conosco tem que pedir gente para evangelizar. Waarom moeten mensen vragen om te gaan evangeliseren? E não tem nada de pedibo. Ik heb niks aan jou te Para que vragen. conosco tem que pedir gente para donar 100. Waarom moeten wij mensen vragen om geld te Você geven? sabe que conosco tem que pedir gente? Weet je waarom wij mensen moeten vragen? É realidade cruel. De werkelijkheid is erg. Mas só pedindo que a igreja não estima Deus. Want mensen die naar de kerk komen, de meeste houden niet van God. Não dá namorar. Ze zijn niet verliefd. Se botar namorar, Als je verliefd bent, isso não. zeggend. Tami. Amém. Se botar namorar, gente me se Als pedibo. je Me se verliefd pedibo bent, cos. moet je het aan iemand vragen? Nee. Me se pedibo please bel me we. Moet je vragen, please, bel me vandaag. No lubi de bel me pro me ko bedrooming. Vergeet me niet te bellen voordat je gaat No slapen. lubi de app me. Vergeet me niet te appen. Pero botar pedir gente para ser não estimar. Zodra je aan het vragen bent, dan is het omdat hij jou niet Abo se lief botar hebt. freio da cine. Maar als je een vriend of vriendin hebt die zo is, kap ermee. Ore bairro man. Ren hard weg. Ore duro bai. Ren hard weg. Weet je wat ik moet pedir? Goro casa. Nu al, als je nu al moet vragen voordat je gaat trouwen, Deus não tem que pedir para você estimar. God moet niet aan jou vragen om hem Mas lief te hebben. estimar de bo coração. Je moet van hem houden met je hele Que hart. me não que pedir por isso man. Dus ik wil je niet vragen om je handen op te Me não que heffen. pedir para pedir Deus perdão. Ik wil je niet vragen om de Heer om vergeving te Me vragen. não que pedir para reconhecer Ik wil que niet base robes. Vragen om te erkennen dat je fout bent geweest. Me não que bisabo não te cone. Ik wil je die dingen niet vertellen. Abosa que base com Je de boa weet relação. wat je hebt gedaan in jouw relatie met hem. Que me que gewoon encorajado Dus ik bisabo. wil je bemoedigen, Se botar com direito com ele, als je het goed moet maken met hem. não laga noite ser assim direito com ele. Laat het niet avond worden voordat je het goed maakt Você met botar hem. estimar ele hobby, En als je heel veel van hem houdt, direito com ele agora. maak het goed vandaag, nu. Agora aqui. Op dit moment. Se nunca vai ser bem viva dentro do Als je coração. nooit hebt gevraagd om in jouw hart te komen Não wonen, guarda noite, vai ser bem viva dentro do coração wacht niet tot het agora. avond wordt. Vraag het om in jouw Dice, hart te "Ah, komen hoy me que wonen. vai casco, bo." Vandaag, nu. Ah, eu me quebo. Vandaag wil ik u Como minhas palavras, né? met je eigen woorden. Papi com amor. Praat met jouw Papi geliefde. com Deus. Praat met jouw God.
Dank je, Jesus. Dank u, Jezus. Tata, we meinta, oh Dios. Heer, vanochtend Tata, nos arrepentimos, oh Dios. hebben wij berouw, o Heer. Tata, nos pedimos perdonar-nos, oh Rei. Wij willen u vragen, vergeef ons, o Koning. Tata, tu caminha que nos reservar para nos mes. Op elke plaats wat we eigenlijk iets voor onszelf hebben tegengehouden. Tata, caminha nos hasi, tu boncos na, oh Dios. Ook waar we alle goede dingen hebben gedaan. Pero sinta em realidade bezig com abo mesmo. Zonder daadwerkelijk met u bezig te zijn. Senhor, a mente nos está entregando mes vez mais de Heer, uma. vanmiddag willen wij onszelf aan u geven, in uw Tata, handen. lanto paixão novo de nós, a Geef mente, ons weer Senhor. passie, Heer, vandaag. Lanta paixão novo de nós, a Breng een mente, nieuwe Senhor. passie in ons. Tata, nos que estimamos com eternos Vader, we willen u lief hebben met ons hele hart. com turnos força, Senhor. Alle kracht die we hebben. Tata, transformar-nos, a mente. Heer, verander ons vandaag. Transformar nos coração, Verander Senhor. ons harten. Tata, nos que te digo de verdade. Wij willen waarlijk van u zijn. Tata, poronar nos tur caminha com nossa murmurar. Vader, vergeef ons waar we gingen klagen. Tur caminha com nossa sikos fada. Op elk moment dat wij zonder moed iets hebben gedaan. Tur caminha com nossa hasikos tampavo for de rotina. Waar we dingen hebben gedaan uit routine. Tur caminha com nossa bisa sakisita demais. Waar we hebben gezegd van dit wordt te veel. Caminha ela vira maneira carga para nós. Wanneer het ook een last is geworden voor ons. Perdonar nos, oh Deus. Vergeef ons, o Heer. Perdonar nos, Senhor. Vergeef ons, o Heer. E a meinta nos está entregar nos mesmo En vez mais vanmiddag de willen uma. wij onszelf in uw handen E overgeven. nós sabemos até nós En we aqui, willen zeggen, Senhor. Heer, hier zijn wij. Tata nos que servimos. Heer, we willen u dienen Com eternos coração. met ons hele hart. Sem reservar nada. Zonder iets weer te houden van Com u. eternos coração. Met heel ons hart. For de amor, Senhor. Vanuit ons liefde. Ave nos que namorar back de We Senhor. willen weer verliefd worden op u. Nos que namorar back de We Senhor. willen weer verliefd worden op u, Heer. Nos que assim obra não que nos estava da raça. We willen de daden van vroeger nogmaals doen, o Heer. Vai extra minha We papo, willen Senhor. de extra mijl gaan voor u. Camina nada não te importar. Waar niks meer belangrijk is. Solamente amo. Alleen u. Solamente amo. Alleen u. Até nossa que é o Hier zijn wij. Até nossa emenda, Hier Senhor. zijn wij, Heer. Nos está entregando nosso mês completo. We de willen mamá. onszelf volledig aan u geven. Nos dá uma entrega completo de mamá. We geven onze leven volledig aan u. E nós avisamos até nossa que En we zeggen, hier zijn wij. manda-nos, Senhor. Zend ons, Heer. E nos lobai. En we zullen gaan. Llama arriba nosso, Tata. Roep ons aan, E Heer. nos lo hasi. En we zullen doen. Mas nós está estimado. Omdat wij van u houden. Dank je, Jesus. Dank u, Jezus. Dank je, meu Deus. Amen. Atame aqui, Senhor. Hier ben ik, Heer. Mandame. Zend mij. Aleluia. Stiamo abudanki, Tata. Wij willen u danken Op uw presença. voor uw tegenwoordigheid. Op uw Espírito Santo. Voor uw Heilige Geest Kuta kinango, Deus. die hier in ons midden is. Tocando corações. Mensen die aanrakende, Sanando, heridana. genezende, wonderen, Restaurando. herstellende. Sim, Senhor. Ja, Heer. Stiamo abudanki, We Senhor. willen u danken, Heer. Danke para o amor. Dank u voor uw liefde. Oh Deus, que grande botão. Heer, hoe groot bent u. Sim, Senhor. Não estou que tem nada atrás, Senhor. We willen niets achterhouden, o Heer. I surrender Oh, to you. Everything I give to you. every day I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, Withholding nothing. withholding nothing, Lord. Withholding nothing. I surrender nothing. I surrender, Lord. I surrender. Everything I give to you, Lord. Withholding nothing.
Sumbia mas. Everything I give to you. Sa, ja, Weet je, dus de kant ik aan soms zingen wij deze liederen. Anto, mabisa, Senhor, me quedo na En Turcos. ik zei, Heer, ik wil u alles geven. De hora Dios bisa in Bayulana. Tot de Heer een keer zei, ga naar Nederland. Anto was aqui mabisa? En weet je wat ik zei? E sei sino. Dat niet. Eu tinha coisas de nos vida com nós bisa, e sabe sino, En we Senhor. zeggen vaak in ons leven, op elk moment, dit niet, Mas Heer. nós temos sim entregar Turcos no We Senhor. moeten leren om alles over te geven aan de Não é Heer. quando um cu, você tá fácil para entregar para uma lesa como dor de Het cabeça. is makkelijk om je hoofdpijn en je ziekte over te geven. Oh, se nós tem problema com nós casar, mira aqui nós Als tá we essa dos problemen maar hebben met onze echtgenoot of echtgenote, heffen 2 handen op. Juan to you. Ik geef gewoon over aan u. Zie, ik ben moe. Juan, ik bedoel, ik word gek van Juan. Ik kan hem wel aan God geven. Maar Dios quer o coração. Maar God wil jouw hart. Dios quer o coração Hij wil jouw incondicionalmente. hart zonder Não voorwaarden. solamente o problema, Niet alleen jouw problemen, pero a vida maar jouw leven inteira. compleet. Turcos. Alles. Você que é Turcos? Weet je wat alles betekent? Turcos que é bom portmone, Alles betekent je portemonnee, panha, je kleren, orente dele, je ring, horloge, je Turcos, horloge, trabalho. alles, je werk. Turcos que tá dibo, Alles wat que van jou custa, que is. botin tene, Wat je vasthoudt omdat je dat goed vindt. começa a entregar Je moet het Turcos. overgeven, je moet alles over moeten geven. A opa santa waak verbaasd meneer. En nu kijk je verbaasd. What you talking about? Waar heb je het over? Maar wat zingen we dan? We zijn niet hier om religie, om een kerkje te spelen. We zijn hier niet om mooie liederen te spelen en te zingen. We zijn hier om mensen te leren hoe ze moeten wandelen. Als je dit doet, dan gaat het voor jou goed. Dat weet ik zeker. Vanaf het begin, toen mijn ouders mij aan God hebben opgedragen. Dat was de eerste goede beslissing. Dat ik in het huis van God mocht opgroeien, opgevoed worden door Gods woord. Eerste goede beslissing, eerste goede stap. En later, toen ik groter werd, gedisciplineerd werd door mijn voorgangers, in het woord geleerd werd ik sterker en sterker en sterker. En er kwamen dingen op me af. In de wereld komen er altijd dingen op jou af. Slechte dingen, goede dingen, dingen die je niet leuk vindt, dingen die eigenlijk soms, het voelt alsof het een flood is, een overstroming soms van nare dingen, slechte dingen en lastige dingen, gebeurtenissen in je leven. Maar één ding is altijd zeker, één ding staat altijd vast. In alles staat God daar naast bij mij, vlak bij mij. En hij helpt mij overeind, altijd, zelfs wanneer ik val. Sempre. Altijd, altijd. É o único coisa constante em minha vida. Enige constante in mijn leven Tá Deus. is God. Nada outro. Niets anders. Pero ora vou entregar. Maar als je het overgeeft, alles Ora vou overgeeft. entregar. Als je Tá ora vou overgeeft, entregar. als je een Ora overgave vou doet, entregar, irmão. als je Eu vou começar a overgave ervare. doet, dan ga je het Você vai me ser ervaren. com inteiro os corações. Zeg I het met je surrender. hele hart. I surrender. Everything. Everything I give to you. Withholding nothing. Withholding nothing. I give myself. I give myself away. We say I give myself. I give myself away. I give myself away. I give myself away. So was that what we say? My heart? My heart? To you I belong.
más. My heart is not my own. To you I belong. I give myself. I give myself. Sing your más. La congregación dice my heart. Say last to be on my heart. Dank u, Senhor. Dank u, Heer. Nós está dibo, Senhor, We zijn van u, Heer, para sempre. voor altijd. Dice mi dibo, Zeg, ik ben van u para sempre. voor eeuwig. Dice como mes Zeg palavra. met je eigen Como woorden. mes palavra. Dice Met je Senhor, eigen mi dibo para woorden. Heer, sempre. ik ben van u voor No eeuwig. part-time. Niet voor Niet deeltijd. tijdelijk. Niet tijdelijk, Voor altijd. maar voor altijd. Mijn hart, mijn ziel, alles wat ik heb, is van u, Heer. Abo so, Senhor. Voor u alleen, Heer. Dank je, Jesus. Dank u, Jezus. U behoort ik toe. Heer, ik heb u lief. Heer, ik heb u lief. Dat was uw proclamation. Boven alles volg ik u. Vreugde van mijn hart. Vreugde van mijn hart. Kostbaarder dan goud. Ik leef voor u. Want u houdt van mij. Het zijn mooie liedjes, hè? Maar met diepe mening. Unificación profundo. Een diepe betekenis. Een diepe betekenis. O coração de DJ? Is je hart van hem? Is hij de vreugde? Dice, Vreugde van mijn hart. kostbaarder dan goud. Kostbaarder dan Ik leef voor u, ik leef. want u houdt van mij. Want u houdt van U behoor ik toe. u behoort ik toe. Heer, ik heb u lief. Heer, ik heb u lief. En boven alles, Boven alles volg ik u. u bent de vreugde van mijn hart. Kostbaarder dan goud. Ik leef voor u. Want u houdt. Ik leef voor u. Ik leef voor u. Want u houdt. Ik leef voor u. Ik leef. Want u houdt van mij. Want u houdt van Oh, doe un aplauso fuerte y esa gloria a Geef Jesús. applaus en zijn glorie, zijn Halleluja. Jezus. Halleluja. Ik heb een oração para nosso irmão Teun, Ik wil bidden voor onze broeder Teun die PG Balnes. en de PG Balnes. Dan nosso irmão ang isukurpa dapat malo din si Mang. Zijn lichaam was ziek afgelopen week. Pero nós também ora para Nou, we sukurpa gaan fortalecer. voor hem bidden dat hij kracht zal krijgen. Heere Vader, we willen u danken voor broeder Teun, Heer. We heffen hem op voor uw troon, Vader God. Dank u wel dat u van hem houdt, Heer. Dank u wel dat u bij machten bent, Heer, om hem te genezen. Heer, er is niets onmogelijk voor u, Heer. Daarom bidden wij voor genezing in zijn lichaam, Heer. Dank u wel dat u hem volledig herstelt, Heer. Van zijn top tot zijn teen, Heer. Dat zij volledig genezen zal zijn, Vader God. Dank u wel voor genezing. Dank u wel voor bevrijding. Dank u wel voor uw vrede. Dank u wel voor uw vreugde, die zijn kracht, Heer, Vader God. Dat hij op zal staan, Heer, en door kan gaan in uw koninkrijk om uw werk te kunnen doen. Zegen hem vandaag, Heer, in de naam van Jezus. Amen. Amen. Tata, nós está ora também para nosso irmão Áustria, que está malo. Dank je por palavra ta toquele, sanele, librele. Senhor, que lo landa, força renovar. Nós tomamos manda palavra de sanação. Te caminho tá no hospital, por palavra ta vai toquele, Senhor. Libre de tu sua angústia, na.
y restaurar su culpa. Nós te llamamos danke, que essa aqui tá boa palavra, Senhor. Sanação da nossa porção. Nós te declaramos sua vida. Em nome de Cristo Jesus, e nós te bisa. Amen, amen. We gaan ook voor jullie bidden. Komen jullie hier staan? Posasi, een casa. Jullie zijn 1 jaar getrouwd. Ja, staan. Luister, nou is het moeilijk vandaag, want ze hebben de lat heel hoog gelegd. Hè? Mensen hebben gezongen, anderen hebben Chinees gesproken verleden week. In tongen gesproken. Wat ga jij nu doen? Ja, het wordt moeilijk, hè? Je mag het gewoon thuis doen. Dan zien wij je niet en dan weten we niks, hè? Ja, ze had een video naar ons gestuurd. Ja. Vrouwen zijn gevaarlijk, hoor. Je bent nergens veilig. Niet eens onder de douche. Maar God is goed voor jullie. Dios het is bestaan die leeuw. De Heer heeft jullie van ver Er is bestaan huntu. naar elkaar toegebracht. Ele pone sumangri bestaan matrimonio. Hij heeft zijn hand over jullie huwelijk Bestaan geplaatst. familie. Over jullie gezin. En dan is bij ora. En we gaan bidden Bestaan. voor jullie. We zullen celebreren. Oh, pia ma. Dat wij jullie vele jaren zullen vieren. Huntu. Samen. Mara. Gebonden. Ganchada en outros. Samen met elkaar. Maar nu een cadena. Als een ketting, hè? Nu een bosaca bestaan voor outro. Niemand kan jullie uit elkaar halen. Amen. Tata nos te bendicionaren. Heer, we willen hun zegenen. Cuba amor sossegari ba Gregory. Dat uw liefde over Gregory zal rusten. Senhor, cuba paz sossegari ba Che. Dat uw vrede over hem zal rusten. Aba U yamele. hebt hem geroepen. Pascohele. U hebt hem uitgekozen om uw werk te doen. Verkondig bo evangelie. Om uw evangelie te verkondigen. Anunciabo alabanza nan Om se. uw lofprijs. We say kimele cuba candela. Daarom maak hem Kimele que vurig candela di Espírito met Santo. de vuur van de Heilige Geest. Marivita ambe En ook Marivi. Tata bo palavra lota fuerte riba subida. Dat uw woord krachtig zal zijn over haar leven. Umue fuerte. Een vrouw die sterk zal zijn. Un bom ajudador para su casa. Een goede helper voor haar echtgenoot. Junto mi Dios na lo así tan grande. Die samen grootste dingen zullen doen. Cuba amor maranang junto. Dat uw liefde hen zult binden. Tenenang junto. En hun samen zou laten blijven. Tu lengalanta contra in vida. Elke tong tegen hun leven. Tu palavra contrali. Elke woord tegen hun. Tu mal deseo, tu envidia, tu jaloezie. Elk jaloezie, elk verkeerd woord tegen hun Kibra na leven. força na poder de nome de Verbreken we hun Jesus. kracht in de naam van Jezus. Umbiama so sta declarar. En we proclameren nogmaals Durante Biba, dat Hoje zij proteção zullen de leven Altíssimo. onder de bescherming van de Nada Allerhoogste. malo llega cerca de Dat nanta. niks kwaads dicht bij hun zullen komen. Bendicionanas Zegen hun in nome de in Jesus. de naam van Jezus. Amen. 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 Dan ga je iets moois zeggen. Je mag voor haar bidden ook. Ik geef jou even de microfoon en dan mag je iets moois zeggen. Denk eraan, doe het goed. Iedereen kijkt naar jou. Je moeder kijkt ook. Dus ja, ze filmt ook nog. Dit is misschien ook live op Facebook, je weet maar nooit. Dus je moet echt je best doen. Lieve Mari, toen ik jou tegenkwam in de winkel, wist ik niet dat mijn leven drastisch zou veranderen. Doordat jij was al een kind van God. Ik was verre van dat. God stuurde je voor mij, waardoor ik moest veranderen. Dat was mijn kans. Ik ben blij met je, ik ben blij met de kinderen. Ik word heel emotioneel. Ik weet voor hoe ver ik ben gekomen en ja, door God is er zoveel veranderd in mijn leven. Binnen 2 jaar. We zijn getrouwd en ja, ik kan me niks beters wensen meer, eigenlijk. Kan ik wat zeggen? Ja. Nou, Gregory, ik ben heel blij dat ik jou heb leren kennen. Het is niet makkelijk natuurlijk om met iemand om te gaan waarvan je weet dat hij nog niet volledig heeft overgegeven aan de Heer.
Maar één ding weet ik, dat alles, maar alles wat God heeft voorbestemd, bij elkaar zal komen. Ik hou ontzettend veel van je. Dank je wel voor je geduld en je liefde voor ons gezin. En dat jij de voorbeeld bent van Jezus die ons op de benen houdt. En ik hou van je, de kinderen ook. Amen. Roma Rolanda. Waar is broeder Roland? Dankjewel. God zegen jullie. En Awe, Roman En vandaag Gregory. is broeder Gregory. Elatra. Zag het op een beetje live. Ik weet niet of het goed om dit live te zien. Met de beste escucho Want de mensen op Curaçao luisteren ook mee. Pero ja. Maar ja. Elatra Bami. Hij heeft Bami gemaakt. Emio Bami naar Hollanda, De beste Suriname, Bami in Curaçao. Nederland, Suriname, op Curaçao. De beste Bami in de hele wereld. En daar weer dus de magie met de treatment samen. En vandaag gaat hij ons Dus tracteren. horen we samen bij het alweer voor een paar. Dus als je naar buiten gaat, is er iets voor jou. Dus dan een video. We gaan nu naar een video kijken. Een video dat coordenatie riba 5 jaar. Een video die ons doet denken aan 5 jaar. Dus dan wakker worden. We gaan er naar kijken. En to de En daarna dus bij Tinos apostelen, dat we papi kunos. hebben we onze apostelen die met ons gaat praten. Pues, nos baponen ons attention Dus laten we onze aandacht per video. besteden aan de video. In het jaar 2015 kondigden apostelen Remy en Arlette Juliette aan dat de Heere aanwees dat er een House of Worship Hollanda in Nederland gevestigd moest worden. Na dit woord vond de eerste reis naar Nederland plaats in oktober 2015. Voorgangers Juliette en Richardson, met broeders Jonathan Laito als hun chauffeur, vertrokken samen naar Nederland voor een oriëntatiebezoek. Op 30 maart 2016 werd bij notaris Bronkhorst de stichting House of Worship Hollanda opgericht. Nou, dan vindt nu de officiële oprichtingshandeling plaats, dus de camera's mogen hier in de aanslag. Die mag hier worden gezet. Niet lang daarna lukte het om tot een overeenkomst te komen voor de huur van het gebouw aan de Groene Zoom. Het opknapwerk van het gebouw aan de Groene Zoom begon gelijk. Verschillende broeders en zusters van zowel Nederland als Curaçao kwamen speciaal samen om hier aan te werken. Het pastorale gezin Richardson vertrok op 26 juni 2016 van House of Worship Curaçao naar House of Worship Hollanda in Nederland. Delante da congregação aqui, o líder ampararam do de nós, bojunan como testemunho bo delante, família nan kuting, babisa si dembo coração, pero me quepa não entende, qua bota bisa, si, mita tu mereto aqui de coração. Sim, mita tu mereto aqui de coração. Danke-me Deus. Lo mita un sostén para o reino de Deus junto com minha casa. Lo me dá sostén para o reino de Deus junto com minha casa. Para de tal maneira, nós mira alma nan wordo assim liber.
Nos por mira alma nang guardo assim liber. Pero más kuturkos. Pero mais kuturkos. Panampod na Senhor de Senhor, na Rei de Rei, na Cristo Jesus, alabanza. Panamporduna Senhor de Senhor, na Rei de Rei, na Cristo Jesus tur alabanza. Y nos turta bisa. Gloria a Dios. Amén. Hermano, nos tabay manda nang. Nos tabay manda nang. Ano tabay riba ng mes? Ang tabay, so nang tamanda. Itabay tabong. Midi tabay tabong. Tabay tabong. Em nome de Jesus. Laga tu rende strek na mang. Imito conta 3 e botar uma oração fuerte para nang. Amém? 1, 2, 3. Tata. Turbo lagi. Het was een zeer emotioneel, maar tevens vreugdevol afscheid vanwege het werk dat de Heere in Nederland zou gaan beginnen. Familieleden, broeders en zusters vergezelden voorgangers Chesron en Shuraima en hun kinderen naar het vliegveld om afscheid te nemen. De officiële opening van House of Worship Ulanda vond op 29 juli 2016 plaats. Tijdens deze gelegenheid was de eer aan voorganger Jan Zijlstra om het woord te brengen en de toewijding van de officiële opening te doen. Dit is het fundament voor dit huis. Essa aqui é fundation de casa aqui. Er is geen ander fundament. Não tem outro fundation. En wanneer jullie getrouw zullen zijn aan het woord van God, E ora vos lota fiel na palavra de Deus. dan zal God getrouw zijn aan jullie. Deus lota fiel na vosso. Vanaf die dag groeide de gemeente. Verschillende bedieningen voor zowel volwassenen als voor de jongeren werden opgericht. Zo bleef de Heer trouwe mannen en vrouwen toevoegen om zijn werk in Nederland te steunen. Wij danken God dat Hij het goede werk in dit huis begonnen is, aantonend zo zijn trouwheid en zijn liefde. Vandaag willen we God danken voor 5 jaar van zijn genade en zijn gunst over House of Worship Ulanda. Een speciale dank aan onze voorgangers en alle broeders en zusters van zowel de ver als nabijgelegen steden die deel vormen van House of Worship Ulanda. Wij weten dat Hij, die het goede werk begonnen is, het ook zal voltooien op de dag van Christus Jezus. Vandaag willen verschillende broeders en zusters hun dank betuigen en het 5-jarig bestaan van House of Worship Ulanda vieren. Zegen House of Worship Ulanda. Deze zijn superleuk en gezegend. House of Worship Ulanda. 5 anos para bien. Nós está aqui a adorar Deus, alabar Deus dentro do tempo. Para bien House of Worship, uma igreja bendicional, camina em crescimento só, anto baimento dilante. Wij commissiementen daar werken in Casa de Bendition. We worden gevormd om sterke mannen en vrouwen van God te zijn. Para bien House of Worship, casa camina da crea adoradora, tudo adorada em espírito e verdade. Bien. Namens Iturel en Andia House of Worship, mas bem. Queria mahaulan na danki pa sempre lagami sintimimes na kas. Ano kas, na camina nos na como. House of Worship, tumupi ang danki. Nós estamos bem agradecidos por lo qual o Senhor arrasta para nos abrir porta para nós por fazer, glorificar, exaltar, nós somos abundantes. Danke Senhor. Namens alle kinderen van House of Worship Ulanda zeggen wij gefeliciteerd! House of Worship en liefde voor alle kinderen. Gefeliciteerd House of Worship! Iglesia House of Worship, masha pa bien! Danke por tudo e 5 anos e nós declarar hope ayamas! Woo!
Gefeliciteerd, broeders en zusters. Nogmaals gefeliciteerd. Nós temos apóstolos online. We hebben onze apostelen online. Voor die Curaçao, apostel vanuit Remy Curaçao. en apostel Arlette Juliette. Yes, Aleluia! Nós celebramos na House of Worship. We vieren samen onze broeders en zusters vanuit Mulanda. Wat een goede herinnering is het wat God heeft gedaan. Ook om de klein te zijn. Wow, permita abrir arriba, kita confirmar Dios aktivisa En het bevestigt dat God iets goeds heeft gestart en dat ook gaat blijven doen. Su palabra ahora confirma y la duda de la palabra da Salmo 60, versículo 4, Dios la duda de la palabra, no solamente la palabra, pero también hermanos, la Biblia, Salmo 60, versículo 4, una bandeira están de temor vivo, e por bordo pisar para causa de verdade. Amém. Lees in Hollandisch samen. Hij heeft hun geprezen een banier gegeven om zich bijeen te scharen met boodschutters, opdat de geliefden ten strijde toegerust zijn. Amém. Deus adorou um standaard para nos alçar. God heeft een standaard gegeven waar we ook gaan. Dat gaan we doen. Familie Richardson, gefeliciteerd. Estandarte de nosso Senhor Jesus Cristo aí na Holanda. Amém. Amém. E nós, da maneira mensagem avisa, nós não está solamente gente na conta bem igreja, nós não está servir Deus para seu benefício, não. Nós é exército de Deus. Precisa que nós vamos alça, banir, vamos alça, estandarte, vamos proclamar Cristo, vamos bendicionar alma, não. Kuting mistério lo qual que nós arranha de Deus, nós arranha hope, amor, nós arranha sua salvação, nós arranha sua palavra, nós tem Deus como nos contesta de tur circunstância e pensei banhalsa estandarte e banir para outro não por mira e arranha esperança para nós estar verdadeiro exército de Deus. Amém. Amém. Bendição romana estima. Hope emoção para o vídeo de 5 anos passado, ora me acompanhar família Richardson, de nós, nossa família, sua caminhada nova e direção nova que Deus mostra nós, e de qual hora nós vai, e muito não estava também tiki, não quero bailar lá na amistade aqui não, pero aqui coisas grandes Deus faz através da família Richardson, aí não. Então, me sino contente mira conturrene a crescer hanya nan propósito hanya nan hanya e lo qual Deus estava daqui para hanya na Holanda. Então, Deus assim não vamos nos preocupação grande estava da conta vai tá que muito nan promete para promena anda tu que rabia com opa Justin di opa tá e di opa so falta dura coisa que tá então tá para gente dizer não tá opa so falta Deus bisa opa então não tá Deus tá oma então cara coisa pero agora que me sa o eta mira e bendição de tá na tour e quando anda sempre em casa de Deus para amita assim gozo nossa família tá bom ayanang estima ayanang e com a igreja na Holanda de verdade tá réplica de nossa igreja aqui na Curaçao e sempre ora me vai não que bem back ora me dá na Curaçao me tá contendo me dá na Curaçao mas sempre me assim de falta que era com amor para minha irmã de Holanda Deus bendicionar você tá honor para nós servir Deus na Holanda também. Amém. E nós vamos ver está muito contente com a Holanda, chantei, e mata, muito contente com a família Richardson de Holanda, e assim na roupa irmã mas que o word bendicionar, dor de guiança pastoral,
door de serviço na, e predicação na, e counseling na, bisa seguro que tem gente a guardo assim na bendicionar e tá hope contento com a família, com Deus amanda a família Holanda. Amen. Me queria danke na tur humana que agora nós temos para iniciar, para limpar, para sostener tudo os humanos de coração quando uma marcha hope mês para a missão para começar. Esta é uma missão um pouco custoso para começar com ele, mas glória a Deus, que Deus me está prove para todos nós que a bendição a missão também, todos nós que a sacrifício bem limpo, bem ferro. Não vou mencionar todo o nome, porque tem um nome seguro que me quero mencionar. Tá Franklin tá desses nós que tá tei panang, nós tá tei panang. E turcos que nós temos necessidade de Holanda, Frank estava tei para nós para contestar, para ajudar nós, que carta. Deus bendicionar nós confio um pouco para recuperar, pero já que nós que manda para Deus bendicionar de maneira especial. Pero também pero mano kabula ficou só da Jonathan, Abby, Nel e também Chito, de uma hora para outra me será bula ficou só vindo man Deus bendicionar man para duna para sostener obra, nos líderes encarregados, todos responsáveis, Deus bendicionar a inteira congregação na Holanda e na Kosovo, conjunto nos por fazer a vontade de Deus, não vontade de gente, mas vontade de Deus. E ora meu amém, também mira hermano Ricardo com sua família, então me recordar essa que sempre per humana que está de House of Worship Kosovo, ora na bairro Holanda para nanto gozo e promekos ko nanta corda tá mita bairro Holanda da maneira mita bairro vista mer humana liberdade de mim mesmo casa aí na Holanda e essa liberdade barata o gozo e também humana que também Kosovo de Holanda é que tá sentindo na casa aqui na Deus bendicionamos na ricamente. Amen. E também tur outra igreja que sostenemos a pastor Willy na hora nossa chega romana de igreja na outra igreja na a ajuda nos família pastor Raul na família na diante de Hall Korsal a ajuda igreja House of Worship Holanda mas que não também não pero é irmandade e é amor é sustento e voral durante a temporada na todos estão para bini para duna workshop todos estão para ajuda nos mamira também se com sua casa também tá ajuda nos hope especialmente em comienzo parte de worship Deus bendicionar tour esse não a sostener parte aqui também Timbiabo não tem uma ideia de quanto gente está envolvido em cumprir a vontade de Deus. Amém. Então quanto custa que suceder promete que isso suceder. Porque nós agradecemos a Deus mais ao mês. Que nós temos ouvido para escutar Deus sua palavra. E que hora que nós escutamos, nós temos que praticar Deus me está sustentando. Então você que ser que a palavra aqui, que está vista na 1 Coríntios capítulo 5, versículo 58, porque ele diz 5:58 que está vista. Pensei, minha irmã acima, seja firme, constante, sempre abundando de trabalho do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não está em vano do Senhor. E a Miqueleza, Efésios 3, versículo 20, agora, na essungo da poderoso, para fazer turcos muito mais abundante de lo que nós está pedindo. Ou pensa, se o poder que está obra de nós, na Jésia, glória da igreja e de Cristo Jesus, de tua geração para sempre e sempre. Amém. Amém. Manang, nós também despedir de vós não. Mana de Kosovo também, Deus bendicionar vós não. Nós temos esse serviço especial aqui, nós está bom de saúde, motivo que nós está online, tá para precaução, para saber, para nós evitar mass spreading, pero nós está ok, hermana está ok. Não preocupar, celebrando conosco. Aqui na tribo mesmo nós celebrando a Holanda 5 anos de vitória com Cristo. Amém? Amém. Tá bem, Romana. Outras semanas da
na Corsol também. Amém. Amém. Nós fazemos oração para você, não? O Senhor guardabo, o Senhor bendicionabo, o Senhor laga sua cara, resplandecer, riba boi tem misericórdia de bo, e que o Senhor alça sua cara, riba boi wakbo com sua cara de amor e carinho, e do nabo su shalom. Nós está bendicionando a congregação, nós está bendicionando a pastor, nós está bendicionando a família pastoral, nós está bendicionando o ministério, tudo isso não está duro aí na Holanda. Nós está bendicionando a cada turco também limpia, turco está trazendo sonido, tem vídeo, tem alabança, adoração, ushering, tem administração, tem turcos em tradução. Nós está bendicionando a cada Nós está declarando que costa vai bom, costa vai bom, sigue querer, sigue trabalhar. É mensagem que nós temos com amor profundo para Jesus Cristo. Nós está bendicionando em nome de Tata, de Espírito Santo. E nós todos também amém. Bendição, irmã. Tchau. Hartelijk dank aan onze apostelen. Dios bendicionana ricamente. God zegen hun rijkelijk. Nos também estima vosso. Wij houden ook van jullie. E é verdade, nos que llama pa bien, llamas na cada ser humano. Willen we elke broeder en zuster feliciteren. Cada die encargado na Corsol. Elke die verantwoordelijk is op Curaçao. Cada que ora pastor, nos apóstolos abinico e palavra de Deus. Toen onze apostelen met het woord van God kwam. Nang atenenos in oração. Degene die in hun gebed hield. Pero nang sembra também ding e obra aqui. Maar ze hebben ook gezaaid in dit werk. Nang no aduda et al. Ze hebben niet getwijfeld. Nang sembra di modo que nos pora bini. Ze hebben gezaaid zodat we hier kunnen zijn om een volk te zijn voor het volk van Nederland. We zijn jullie dankbaar. Dank u wel aan elke broeder en zuster dat God jullie boven jullie gedachten zal zegenen. Zoals iedereen die van ver kwam. Pa ora nos apóstolos anta padatei ia começar limpia e sorupa e cas camina bosnam fora congregar na Groenezo. Apostelen in het huis zodat jullie samen konden komen in Groenezo. Dios bendicionan cada também. God zegen elk van die personen. Ando me contento de mira cada di bosso. En ik ben blij om elk van jullie te zien. Que Dios mes amanda bosnan de cada esquina. God zelf jullie heeft gestuurd van elke plaats. E ponemos junto conosco. En samen heeft gebracht, samen met ons. Para dar a Deus todo honor e toda glória. Om God alle eer en glorie te geven. Para Senhor seu nome wordt engrandecer e wordt alçado. Gods naam vergroot en verhoogd zal worden. Que nos vida aan cada lot een testimonio. Dat onze levens, elk van ons leven, een getuigenis zal zijn. De Dios su grandeza. Van Gods grootheid. De Dios su amor. Van Gods liefde. De Dios su misericordia e bondade van Gods goedertierenheid en goedheid aan ons. En que sakilo sigi abundam. En dat dit veel meer en vermenigvuldigd zal worden elk jaar. Dios bendicionamos na cada ricamente. God zegen ieder van jullie rijkelijk. Nos quera ora petradona. We willen bidden voor de werkers. Tata nossa ora para cada de tradona, meu Deus. Tata que põe na escola bom de trabalho. Tata que durante 5 anos, meu Deus, nos pora mira, Senhor, crescimento de casa, meu Deus. Cada Senhor, de ti me alabança. Cada com atrás, Senhor, de ministério, Senhor, de mucha, de baile, de canto. Baíba é mucha, não, Senhor, num nível, Senhor, para alababo, oh Senhor. Tata cada com atrás de zona da escola, meu Deus. Para sembra esse minha de boa palavra, Senhor, para cada de mucha, não. Tata cada com atrás de limpeza. Para ter boca, Senhor, limpe, oh meu Deus. Cada com atrás, oh meu Deus, de parte de ushering, para receber, Senhor, humano na cubini. Tata nos bendicionar, oh meu Deus. Cada com atrás de cozinha. Cada com a bai, Senhor, de botradona, bai e boa palavra, Senhor, de vida. Tata nos semabu danke, Senhor. Tata danke, Senhor, que manda, Senhor, rena não fiel, rena não loyal, rena não com temor de e com estimado, oh meu Deus. Tata com bom trabalho, Senhor, por avançar durante 5 anos. Tata danke, Senhor. Me dá bendicionar, Senhor, cada oh meu Deus. Tata com bom bendicionar, com bom paz, bom gozo, Senhor.
Tata ko tulo kuhal ko ng ting mister, oh mi Dios. Nalo recibi, Señor, for ni trono santo. Kung nunca, pero nunca nalo falta di nada. Tata ko nalo prospera ng salud. Kung nalo prospera espiritualmente. Tata ko nalo sige avanza y teneduro na mo palabra. Y tata ko lo bota fiel na nang, oh mi Dios. Tata nos ta bendicionar cada uno, Señor. De nombre de Jesus. Danke, Señor. Halleluja. We doen onze ofrenda. We gaan ons offer geven. Senhor, nós te agradecemos e amamos danke. De ofrenda dan, het diezmo dan. Danke kwa abo aduna nos. E nós te donamos com gozo e alegria back. Em nome de Cristo Jesus. Amen. Amen. Ora sali. Als je naar buiten gaat, botai een regalito, een pen, een kaartje. Krijg je een klein cadeautje, een kaart en een pen. Het is niet voor jou. Maar dit is zodat jij dit aan iemand anders kan geven. En nodig hem uit om naar het huis van God te komen. En als je die kans krijgt, vertel die persoon over de liefde van God. De pen zegt: zien je we zondag? Dus toen vragen ze van ons aan een conversatie. Dus het is een zin waar we een als ik een Bijbelvers erop zou schrijven, zouden ze zeggen: nee, ik heb dat niet nodig. Ik wil niks van jullie religie en zo. Nee, het is geen religie, het is gewoon een pen. Het doet niks. Je wordt er niet ziek van. Het is gewoon een pen, kijk. Kijk, gewoon een pen. En er staat erop: zien we je zondag? En dan is de vraag: waar? Bisa waar? Zeg waar. En dan kan je vertellen. Begrijp je? Dus het is alleen maar een gesprekstarter. Amen. Dus neem eentje mee en geef het aan iemand. En start een gesprek. Een gesprek over de liefde van Jezus. Amen. We gaan de dienst afsluiten. We willen iedereen die thuis is gedag zeggen. We houden van jullie. Groetjes nogmaals voor jullie. Onze broers en zusters van Curaçao en Nederland. Ik kan niet elke naam opnoemen, want er zijn zoveel namen op de YouTube-kanaal. Maar God zegen iedereen. Kunnen we hun een applaus geven voor iedereen die thuis volgt? Hey, camera. Camera, filme romano ko batimang, pero nos tin chance di novo. Nos kaya amateur romano ko ta bayhasi ay. We willen ook iedereen die jarig Brother Julius, Roman Lisandra, Roman Nelly, Pabien, Jaworki de Lanta. We willen jullie alvast feliciteren voor jullie verjaardag. Vrijdag gaan we bidden voor onze zuster Crisma die ook jarig wordt. Adino. Brother Julius de Beasi ay. Broeder Julius. Nos waya bami die Brother Julius de we kregen geen bami van broeder Julius vandaag, maar volgende week. Hij kan goed koken, hè? Over het algemeen kunnen mannen goed koken, of niet, Gregory? Over het algemeen kunnen mannen goed koken. Dus Julius, ja, hij is er niet zondag, dus jammer. Maar vrijdag. Vrijdag bij de Bijbelstudie, want dat is kapa. Ja. Je hebt het van je moeder geleerd. Ik weet het, maar ik wou het niet zeggen. Maar we weten het allemaal. Het is niet jij, het is niet jouw talent. Het is gewoon geleerd. Aangeleerd. En je zus ook. Het is gewoon aangeleerd. Niet aangeboren. Gewoon aangeleerd. Amen, prijs God. Goed, en nu wel. Volgende week vrijdag zien we jullie. En voor de broeders en zusters op Curaçao, jullie krijgen zeker een e-mail van pastoor en pastora. We staan daar weer een e-mail, pa precies, kiko de zo de, dingen Bijbelstudie die jamars. Anto kong constant bij kana, pero paworki, Dios bendicionado bestaan, nos estima bestaan, masha voor nu, God zegen jullie, we houden zoveel van jullie. Ik heb pas que gracia de Dios que acompanhar bestaan. Dat de genade en vrede van God met jullie zou blijven. Doei. Zo zijn wij aan het einde gekomen van onze dienst. Wij danken God voor zijn woord die levend en krachtig is. Ik wil je ook nog bemoedigen met een vers en dit staat geschreven in Filippenzen 1 vers 6 en het zegt het volgende. Ik vertrouw erop dat hij die in u een goed werk begonnen is,
dat voltooien zal tot op de dag van Jezus Christus. Ik weet zeker dat God zich over jou zal ontfermen. Welzalig zijn allen die op hem wachten. Een fijne en gezegende week toegewenst. Thank you.